Dames en heren, goedenavond. Het is 25 januari, 19:30 in de avond. Tijd voor een hele mooie raadsvergadering. En het wordt in ieder geval ook een mooie raadsvergadering, omdat wij een nieuw raadslid gaan installeren vanavond. Dat is een hele feestelijke gebeurtenis, dus fijn dat je er bent, zou ik zeggen. Oostmarijn. Voordat we dat gaan doen, ga ik u nog melden dat de heer Middelkoop, Middelkamp, vanavond afwezig is wegens ziekte. Hetzelfde geldt voor wethouder Lagas. Dat gezegd hebbende... Voorzitter. Meneer Van der Moor. Op dit moment geldt dat ook nog voor Johan Wind, die bij ons weten wel nog gaat komen, maar zal dan waarschijnlijk iets later zijn. Uitzeker. Ik had inderdaad geen bericht gekregen van verhindering. Nou, dan wachten we zijn komst nog af, maar wij gaan toch al starten met onze vergadering als u het goed vindt. Daarmee is de opening verricht. En kijk ik naar de agenda, kunnen wij de agenda vaststellen? Meneer Bongers. Ja, dank u wel, voorzitter. We hebben een motie vreemd met betrekking tot de herinrichting vast in de straat. Dus die zouden wij graag vanavond willen bespreken. Dank u wel. Meneer Mors. Ja, ook wij hebben een motie vreemd, meneer de voorzitter. En dat gaat over de statiegeldalliantie. Dan stel ik voor dat wij beide moties... Voorzitter, ik had... Meneer de Jonge, als u het goed vindt. Want ik had, voorzitter, in de commissievergadering aangegeven dat ik agenda punt 7... niet als hamerstuk, maar als behandelstuk aan de orde wilde brengen. Dat had ermee te maken dat wij wellicht een abonnement zouden indienen over de garantstelling. Ik heb inmiddels contact gehad met de voorzitter van de CCCO. En wat ons betreft, als er andere fracties het ermee eens zijn, dan kan dit als hamerstuk behandeld worden. Dank u wel. Dan kijk ik even rond. Dat kan. Dan gaan we agenda punt 7 als hamerstuk behandelen. Dank. En dan kom ik... Kijk ik even rond. Nog andere opmerkingen bij de agenda? Dat is niet het geval. Dan ga ik de motie van de LPO over het verbeterplan centrum als motie 1 opnemen bij agenda punt 9a. Ik stel voor dat we dat invoegen. En een tweede motie over de... Van D66. Statiegeldalliantie. Over de statiegeldalliantie, zo heb ik hem ook hier staan, als agendapunt 9b. En dan is daarmee de agenda vastgesteld. Dames en heren, dan kom ik als agendapunt 2. En dat is de installatie van mevrouw RCM Warners als raadslid. En dat gaan wij met heel veel vreugde doen. Edoch niet dan nadat de commissie voor onderzoek van de geloofsbrieven heeft vastgesteld of wij mevrouw Werners kunnen toelaten tot onze raad. En de commissie bestaat uit mevrouw Schunselaar, de heer Remmers, onze griffier, en de voorzitter daarvan is de heer Leubik. En hem zou ik willen uitnodigen om ons te informeren over de rapportage van de commissie. Want het is nogal bepalend voor de vraag of wij door kunnen gaan met de installatie. Meneer Leuk. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, je begint een beetje aan gewend te raken, hè? Ja. Ik zal proberen het zo duidelijk mogelijk te zeggen, want de tekst is wel aardig bekend. Voorzitter. Als voorzitter en rapporteur van de Commissie van Onderzoek Geloofsbrieven nieuw benoemde raadsleden kan ik u het volgende mededelen. De op 25 januari 2018 aan deze commissie opgedragen taak om de geloofsbrieven van mevrouw RCM, oftewel Rosmarijn, Werners te onderzoeken is uitgevoerd. Met ambtelijke ondersteuning hebben wij de geloofsbrieven en de verdere bij de kieswet gevorderde stukken bestudeerd van de kandidaat, die op 8 januari 2018 door de voorzitter van het hoofdstembureau benoemd is. We hebben de onderzochte bescheiden in orde bevonden.
Gebleken is dat de benoemde aan alle in de gemeentewet gestelde eisen voldoet. De commissie adviseert daarom om mevrouw R.C.M. Wernas toe te laten als lid van de raad van de gemeente Ommen. Getekend G.J.P. Leuwik voorzitter, mevrouw C.M.P. Schunselaar Henning, D.T. Remmers als leden en J.A.R. Tenking als griffier. Mag ik u dit aanbieden? Nou, dat is verheugend. Dan staat niet de installatie van mevrouw Wernas nog in de weg. En ik zou haar willen vragen om hier naar het spreekgestoelte te komen. Dan gaan we over tot het afleggen van de verklaring en de belofte. Zo. U denkt misschien wat staan die mensen raar in de hoek. Dat is niet zonder reden. Omdat we het belangrijk vinden om dit moment ook te laten zien aan de mensen die met ons meekijken. Dus ik wil je vragen om een stapje naar voren te doen. Ja, precies. Want het gaat om u en niet om mij. Ik ben heel verheugd dat, en ik zeg toch even je, dat je je plek in deze raad gaat innemen. Je hebt al de nodige ervaring opgebouwd als commissielid. En je hebt ook in de raadswerkgroep burgerparticipatie, daar heb je aan deelgenomen. En ik vind het ook echt heel stoer dat je naast je werk en je kinderen toch ook die verantwoordelijkheid van het raadslidmaatschap op je schouders neemt. Dat is niet niks. En je doet het toch maar. En daar heb ik heel veel waardering voor. En dat, ja, ik weet niet of je ambities naar de toekomst hebt. Dat moet allemaal nog blijken. Maar ik vind het in ieder geval een hele mooie stap. En om toegelaten te worden, verzoek ik je ook een verklaring af te leggen. En de verklaring en de belofte is, de procedure zal volgt. Ik ga hem voorlezen en dan vraag ik je op enig moment om mij na te zeggen en te zeggen dat verklaar en beloof ik. En de verklaring luidt als volgt. Ik verklaar dat ik, om tot lid van de raad benoemd te worden, rechtstreeks nog middelijk, onder welke naam of welk voorwendsel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik verklaar en beloof dat ik, om iets in dit ambt te doen of te laten, rechtstreeks nog middelijk enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik beloof dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als lid van de raad naar eer en geweten zal vervullen. En ik vraag je om mij na te spreken, dat verklaar en beloof ik. Dat verklaar en beloof ik. Dan stel ik nu vast dat je bent toegelaten tot de raad van de gemeente Ommen. En daarmee wil ik je hartelijk feliciteren. Van harte. Dank je wel. Er past natuurlijk een bosje bloemen bij. Dank je wel. En het is misschien wel goed. En dan schors ik nu even de vergadering, zodat u allemaal ons nieuwe raadslid kunt feliciteren met haar start in onze gemeenteraad. Ja? Ga je wegrennen of niet? Nou, volgens mij is het oké. Welkom. Dat vastgelegd dat cursus allemaal. Ja, alles al wel. Het is één grote. Nou. Ja. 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 Volgens mij gaan we er dames en heren, dan stel ik voor dat wij doorgaan met onze vergadering. De heer Winters is inmiddels gearriveerd. En ons nieuwe raadslid, mevrouw Wernas, heeft ook haar plek ingenomen. Dames en heren, het volgende agendapunt is het vragenhalf uur. En er zijn vier vragen ingediend. Een vraag van de LPO. Ik zal ze even voor u voorlezen welke vragen er zijn gesteld. En dan vraag ik dadelijk de vragensteller
om naar voren te komen en de vraag te stellen. De eerste vraag heeft betrekking op het storten van grove vuil. De eerste vraag is overigens van de LPO. De tweede vraag is ook van de LPO afkomstig en die gaat over de leegstand van de Brugstraat. De derde vraag, ook van de LPO, die gaat over het wastoilet, de was- en toiletunit bij de haven. En de vierde vraag, ook eveneens van de LPO, gaat over het WMO-vervoer. En hoewel de vragen die in het vragenhalfuurtje gesteld kunnen worden altijd een actueel karakter moeten hebben, geef ik u toch graag de ruimte om alle vragen te stellen. Ja. Dus ik wil beginnen met de heer Remmers naar voren te halen, zodat u vragen kunt stellen. Ja, deze tijd van het jaar kunnen we natuurlijk niet mensen de gelegenheid om vragen te stellen ontnemen. Dus de voorzitter gaat niet de actualiteit bepalen. Meneer Remmers, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter, voor deze ruimte. En in die zin is het actueel omdat het recent is opgekomen tijdens een bedrijfsbezoek dat de LPO heeft afgelegd. Dus in die zin, wat ons betreft, heeft het wel actualiteit. En tijdens dat bedrijfsbezoek hebben wij gesproken over het storten van het groenafval binnen de gemeente Ommen. Zoals u weet, sinds het opheffen van het stortpunt van de BOH bij de Manitoba Rotonde, toen de vestiging daar is opgeheven, kunnen inwoners van de gemeente Ommen het grove groenafval storten, zowel bij Bovenveld als bij de Dunnewindgroep aan de Strangeweg. Dat kunnen ze gratis, gratis voor de burger in ieder geval, en dat wil niet betekenen dat het gratis is voor de gemeente. En over deze situatie heeft de LPO een aantal vragen. Vraag 1 is, wat zijn de kosten voor de gemeente van het storten van groenafval bij Bovenveld en de kosten voor het storten bij de Dunnewindgroep? Vraag 2 is, vindt er, en zo ja, hoe, controles plaatsen op de hoeveelheid groenafval? Want ervan uitgaande dat er betaald wordt per kilo of per ton, maar is het wel belangrijk dat er ook controle op uitgeoefend wordt. Vraag 3 is, waarom is er voor het storten binnen de gemeente Ommen als service naar onze inwoners gekozen voor exclusiviteit bij de Dunnewindgroep? Vraag 4 is het college bereid om deze exclusiviteit te herzien en meerdere bedrijven in aanmerking te laten komen voor het storten van groenafval, met verrekening bij de gemeente uiteraard? En zo ja, vraag 5, op welke termijn zou dat gerealiseerd kunnen worden? Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Dank u wel, meneer Remmers. De vragen zijn gesteld aan het college, stel ik vast. Dus ik stel voor dat wethouder Katerberg antwoord geeft. Ja, dank u, voorzitter. Zoals bekend mag verondersteld te zijn, hebben wij de afvalverwerking uitbesteed aan Rova. En zo is het ook met het storten van het groenafval bij het Bovenveld en bij de Dunnewindgroep. Dat is een zaak van Rova. En de exclusiviteit van de Dunnewindgroep, wat hierop geduid wordt, die is er niet. Er is namelijk 4 jaar terug een aanbesteding geweest. En er zijn 2 partijen bij betrokken geweest. En toen is de Dunnewindgroep door Rova aangezocht om deze taak op zich te nemen. Als het nou gaat om de kosten, die hebben wij op deze korte termijn niet kunnen achterhalen. Ik kan u wel mededelen dat er 3 maanden terug met Rova is gesproken over evaluatie van het contract met Dunnewind. En er is mij amper toegezegd dat medio februari er meerdere gegevens bekend zouden kunnen worden. Dus ik stel u voor om deze vragen om te zetten in schriftelijke vragen. Dank u wel, wethouder Katerberg. Ik kijk naar de heer Remmers. Want nu is de gelegenheid om als eerste te reageren op de beantwoording door de wethouder. Dank u wel, voorzitter. Gezien de toezegging van de wethouder lijkt het me zinvol dat we in ieder geval februari afwachten. Nou, er zit het risico, er zit nog maar 1 raadsvergadering in februari. Dus ik hoop dat het voor 22 februari uit mijn hoofd is, zodat ik er eventueel in 22 februari op terug kan komen. Dank u wel. Dank u vriendelijk, de wethouder heeft het toegezegd. Dus, Ik kom bij de tweede vraag over de leegstand aan de Brugstraat. En daarvoor wil ik de heer Bongers vragen om naar het spreekgestoel te komen. Dank u wel, voorzitter. Ja, betreft inderdaad de leegstand aan de Brugstraat en Ommen.
Voorzitter, de bouw van de appartementen en het winkelruimte op het 11 aprilplein vordert en zal naar verwachting deze zomer gereed zijn. Ook de bouw van de HEMA aan de Vassenstraat verloopt voorspoedig. Een aantal winkeliers in de Brugstraat hebben aangegeven dat zij naar het 11 aprilplein zullen verhuizen. Een gevolg van deze verhuizingen is dat er extra winkelruimtes en leegloop gaat ontstaan in de Brugstraat. Deze leegstand, leegloop komt bovenop de reeds bestaande leegstand. Diverse ondernemers in de Brugstraat en ook op het Kerkplein maken zich ernstig zorgen over de ontwikkelingen en het economische bestaan als gevolg van deze move. Naar aanleiding hiervan heeft de lokale partij Ommen de volgende vragen. Wat is de toekomstige bestemming van, de huidige HEMA-locatie aan de Brugstraat? Welke acties zijn er door het college ondernomen om de leegstand in de Brugstraat tegen te gaan en deze als winkelstraat te behouden? En 3. Wat gaat het college doen als de leegstand in de Brugstraat structureel blijkt te zijn? Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Bongers. Het college overlegt even wie de vraag gaat beantwoorden. Ja. Wethouder Schelen heeft het woord. Ja, u merkt dat wij een belangrijk coördinatiepunt in ons college kwijt zijn op dit moment. Ja, voorzitter, dank u wel. Ja, dat belangrijke coördinatiepunt ligt met griep op bed. We hebben uiteraard wel even gesproken in het college over deze problematiek. Hij is natuurlijk in algemene zin wel bekend, maar de vragen zijn heel precies. En ik denk dat het meest recht doet, ook aan de bevraging, dat we dit gewoon schriftelijk gaan beantwoorden. We snappen de actualiteitswaarde, maar het lijkt ons verstandig om dit nauwgezet en dan ook schriftelijk te beantwoorden. Meneer Bongers. Dank u wel, voorzitter. Dan zou ik daar wel graag een termijn aan willen koppelen, gezien de actualiteit. Wij gaan kijken of wij binnen 2 weken de beantwoording in uw richting rond kunnen hebben. En dan meer ook de beantwoording richting de Raad vanzelfsprekend. Mag ik u dan uitnodigen om uw derde vraag te stellen, meneer Bongers? Dank u wel, voorzitter. Dank ook voor de toezegging. 2 weken staat genoteerd. De volgende betreft, in willekeurige volgorde, betreft de was- en toiletunit aan de haven in Ommen. Want Ommen heeft sinds een aantal jaren een prachtige haven aan de Vecht. Hier wordt dan ook volop en dankbaar gebruik van gemaakt. Echter, de havenfaciliteiten zijn nog niet af. Het ontbreekt nog aan voldoende permanente douche- en toiletruimte. Watersportvereniging De Verstreek is al jaren in afwachting van een definitieve planologische invulling door de gemeente. Helaas zonder resultaat. Om toch de gasten een fatsoenlijke was- en toiletruimte te kunnen bieden, heeft de watersportvereniging een verzoek bij de gemeente ingediend voor het plaatsen van een tijdelijk extra unit naast de bestaande. De gemeente Ommen geeft hier echter geen toestemming voor, met als argumentatie dat dit niet past binnen de bestaande vergunning. Met de schriftelijke opmerking van de ambtenaar, we zullen het komend seizoen hiermee moeten doen. Naar aanleiding hiervan heeft de LPO, de lokale partij Ommen, de volgende vragen. Hoezo past een tweede tijdelijke toiletunit niet binnen de bestaande vergunning? Wat is het probleem? 2. De huidige voorziening is volstrekt onvoldoende om aan de vooravond van het nieuwe toeristische seizoen en is het noodzakelijk om actie te ondernemen. Welke mogelijkheden kan het college de watersportvereniging bieden om voor de toeristen een fatsoenlijke toilet- en wasgelegenheid te bieden? En 3. Wanneer komt er een voorstel van het college voor een adequate en permanente was- en toiletunit bij de haven? Dat waren de vragen, voorzitter. Dank u wel, meneer Bongers. Wethouder Katerberg zal uw antwoord geven en het zou zomaar kunnen dat we die termijn van 2 weken nog een keer gaan hanteren voor uw tweede vraag. Dus. Bij deze dus. Die toezegging is gedaan, meneer Bongers. En dan heeft u als eerste de gelegenheid om te reageren. U loopt naar het spreekgestoelte. Daarmee stel ik 2 dingen vast. 1. U bent akkoord met die termijn. En 2. U bent toe aan de vierde vraag van de LPO. Is dat juist? Voorzitter, volledig juiste conclusies.
Als dat binnen 2 weken gaat gebeuren, dan kunnen wij ons daarin vinden, voorzitter, graag. Maar ik denk dat hier wel degelijk een actualiteit is, want het is niet alleen een beslissing, maar het gaat er ook om dat je de voorzieningen tijdig kunt installeren, zodat het toeristische seizoen goed kan beginnen. De actualiteit stellen we ook niet ter discussie, meneer Bongers. Zeker niet in deze periode van het jaar. Goed. Ja. Voorzitter, dan heb ik iets wat echt actueel is. En dat betreft de aanbesteding van het WMO-vervoer. En dat is in de ruimste zin WMO-vervoer en leerlingenvervoer. Het is al 3 keer is de aanbesteding uitgesteld. En het betreft grote belangen. Het betreft belangen voor mensen die daarvan gebruik moeten maken. Waarbij de risico loopt dat er andere taxibedrijven, andere chauffeurs, andere begeleiders straks moeten optreden. En ook grote belangen voor de vervoerders die dan al dan niet moeten investeren, dan wel moeten desinvesteren in materieel en in personeel. En ik zal het wel even samenvatten, voorzitter. Dat is misschien het beste voor alle mensen hier aanwezig. De aanbesteding van het WMO en leerlingenvervoer begint zo langzamerhand op een klucht te lijken. De gunning van de aanbesteding Maatwerk 2 is wederom uitgesteld. Nadat de lokale partij Omme hier al mondeling vragen of heeft had gesteld, is er nu een schriftelijke reactie dat de besluitvorming weer minimaal 1 week is uitgesteld. Gezien de grote belangen voor de mensen die hierop zijn aangewezen, op het type vervoer en de vervoerders zelf met hun personeel, is duidelijkheid gewenst. Naar aanleiding hiervan heeft de lokale partij Omme de volgende vragen. Waarom stagneert de besluitvorming omtrent de aanbesteding? Wat is er aan de hand? En 2, het winnen of verliezen van de aanbesteding heeft verstrekkende gevolgen voor alle uitvoerende organisaties, voor wat betreft investeringen, medewerkers, planningen, etc. Wanneer komt er een definitief besluit, zodat alle betrokkenen weten waar ze aan toe zijn en hierop kunnen acteren? Dat waren de vragen, voorzitter. Dank u wel, meneer Bongers. Dan geef ik wethouder Schelen het woord. Ja, voorzitter, de verleiding is groot om te zeggen dat over 2 weken die definitieve besluitvorming plaatsvindt. Maar wellicht kan ik u verheugen daar nog een stapje bovenop te doen. Wat is er aan de hand? Meneer Remmers heeft een grote voorspellende gave, maar dat zal straks blijken. Wat is er aan de hand? Het gaat om zoals de heer Bongers zegt, het gaat wel om hele grote belangen en het gaat ook wel over zeg maar wat. Het gaat over een combinatie van doelgroepenvervoer en leerlingenvervoer. En zoals u wellicht weet doen we dat niet alleen, dat doen we maar liefst 8 gemeenten in deze regio. Ik moet zeggen, ik sta ervan te kijken hoe hard gewerkt is aan dit zeer ingewikkelde proces, waar hele grote belangen, verschillende vervoerstromen en dergelijke aan de orde zijn. Maar het feit dat het een ingewikkeld proces is, betekent inderdaad ook wat voor zeg maar, de besluitvorming. En ik moet vaststellen dat dat ietsje trager is gelopen dan oorspronkelijk gedacht was. 7 van de 8 gemeenten hebben inmiddels akkoord gegeven. De 8e die heeft het aanstaande dinsdag op de agenda staan. Dus inderdaad, meneer Remmers, u voorspelde het al, dat gaat 1 week duren. Meneer Bongers, u heeft natuurlijk wel gelijk dat we mogen uitgaan van een positief besluit. Ik stel wel vast dat mocht dat nou niet het geval zijn, wat ik niet verwacht, dat u uiteraard even op de hoogte wordt gesteld over de gevolgen. Tot zover. Dank u wel, wethouder. Meneer Bongers. Dank u wel voor de beantwoording en de toezegging. Ik dacht overigens dat het 7 gemeentes waren, maar toch 8. Oké, dank u wel. Ja, het zijn er 8. 7 plus Rommel. Ja. Oké. Okay. Omme plus 7 is nog mooier, maar goed. Het gaat om de 8, want we doen het met elkaar, deze aanbesteding. Daarmee stel ik vast dat wij het vragenhalf uur hebben afgesloten. Er zijn geen andere vragen door andere fracties gesteld. En er zijn afspraken en toezeggingen gedaan over de beantwoording. Dan kom ik bij agenda punt 4. En agenda punt 4 is de vaststelling van de besluitenlijst van de buitengewone raadsvergadering van 18 december jongstleden. En de raadsvergadering van 21 december jongstleden. Kunt u daarmee instemmen? Er zijn geen opmerkingen binnengekomen. Is die vastgesteld? Mededelingen vanuit het college.
En ik kijk naar de beide wethouders. Zijn er mededelingen? Wethouder Katerberg gaat een mededeling doen. Hij ontkoppelt zijn iPad. Beweegt zich nu naar het spreekgestoelte en daar is hij nu aangekomen. Ja, hij doet het. Jongleden, dinsdag is het beeldkwaliteitsplan voor 4 landen 1 zee vastgesteld door het college. En dat wordt nu ter inzage gelegd en wordt binnenkort ook met u gedeeld. De plannen die gaan uit van huurwoningen die deels door de vesten en deels door lokale ontwikkelaars worden gebouwd. Daarnaast worden gebouwd 2 onder 1 kap en vrijstaand. En medio februari zullen wij u via een raadsbrief meer gedetailleerd informeren. Dank u wel, wethouder. Wethouder Schenen nog geen mededelingen. En ook van mijn kant op dit moment geen mededelingen. Dan ga ik door naar een aantal hamerstukken. Agenda punt 6, hamerstuk 6. Benoeming van leden van de monumentencommissie en de stadsbouwmeester onder 2018. Dat is daarmee vastgesteld. De bekrachtiging van de geheimhouding, informatiegemeenschappelijke regeling BOH, en dat is de raadsinformatiebijeenkomst van 18 januari jongstleden, is daarmee vastgesteld. En ook agenda punt 7, het herdenkingsmonument Bestmunnerberg, excuus, in Ommen, is daarmee ook vastgesteld. En dan kom ik bij agenda punt 8, het projectvoorstel KIK Ommen, en dat is wel een bespreekstuk. Wie mag ik daarvoor het woord geven? De heer Mors. De heer Moerman. De heer Marsman. Excuus, mevrouw Schunselaar. Meneer Marsman. En meneer Leubek. En meneer De Jonge. Ja. Nou, iedereen. Ja. Oké. Begin ik met de heer Mors. Dank u zeer, meneer de voorzitter. In de commissievergadering van 14 dagen geleden is er al heel wat ter sprake gekomen over dit project, het KIK-project. Die willen we niet allemaal gaan herhalen. Bij D66 heeft zich toen al uitgesproken over zorgen. En met name de zorgen over het maatwerk en het groepsgewijs benaderen van de doelgroep. Met name is toen ook genoemd door ons nieuwe raadslid mevrouw Werners dat het ook wel eens in sommige gevallen schaamte is om zich in een groep kenbaar te maken. Dus hier en daar hebben we nog wel wat vragen daarover van, ja, is dit nou allemaal wel zo doordacht? En is dit wel echt concreet genoeg? Als we kijken naar de doelgroep waarvan de portefeuillehouder heeft aangegeven dat we echt kijken naar degene die in de bijstand zitten, was ook voor D66 de vraag van, ja, maar er zitten ook nog een hele grote groep mensen thuis. En vallen die nou wel of niet onder de 18 maanden, zoals het in het stuk genoemd staat? Ik heb hem nog even doorgelezen. Ik heb het er niet helemaal uit kunnen halen. En er werd ook geschreven in het stuk dat er ook wordt gekeken naar de ontwikkelingen van Arbo Positief. En volgens mij is dat toch wel een iets andere doelgroep. En ook een andere manier van ondersteuning, want Arbo Positief, hartstikke goede club, maar zijn vrijwilligers en we praten in dit geval bij KIK over professionals die we gaan inhuren. Er dreigen dus ook mensen over de rand te vallen, daar willen we aandacht voor hebben. De bedragen hebben we in de commissie al over gesproken, dus gaan we niet herhalen. Maar wat wij in ieder geval graag zouden willen, is een hele goede tussentijdse evaluatie. Echt op punten en komma's, op 3 decimalen nauwkeurig. Juist omdat het op dit moment nog niet zo concreet is, dat je daar echt een goed plan mee kan uitvoeren. En we willen daar wel graag de vinger aan de pols willen houden. Tot zover in eerste termijn. Dank u wel, meneer Mors. Als Kunstelaar. Dank u wel, voorzitter. Het
KIK-project. Ik noem het liever, zoals het ook helemaal heet, het krachtig investeren in kansen. Want KIK is zo'n makkelijke benaming, maar het gaat wel om een serieus iets. Er was een toezegging dat er een plan zou komen om mensen met afstand tot de arbeidsmarkt beter te begeleiden naar betaald werk. En dat er rekening gehouden zou worden met de competenties. Het gaat dus om mensen met een langere afstand tot de arbeidsmarkt. En deze groep mensen, het gaat om 111 personen, om die nog eens extra onder de loep te nemen, om te kijken wat de mogelijkheden zijn. En de totale kosten, 2 keer 66.500 euro, dus 133.000 euro gedurende 2 jaar. Dat is een hele heldere informatie. Maar wat niet helder is, dat is de mogelijkheid tot succes hiervan. Ik heb er ook al over gesproken in de commissievergadering. Als ik het stuk nog eens een keer doorlees, denk ik, ja, het staat ook als zodanig omschreven in het stuk. Maar de VVD voelt dit ook zo. En dat maakt het weer lastig. Wij weten best dat de kosten voor de baat uitgaan, zo is het altijd geweest. Maar het gaat me nu niet alleen om de kosten. We praten over de groepsbijeenkomsten. Het zijn er 8 van in totaal 15 personen om met deze mensen aan de slag te gaan. En de VVD gelooft op zich dat deze mensen graag aan het werk willen. Dat ze graag aan de slag willen gaan. Maar wat te doen, en de heer Mos had er ook al zo over, wat te doen als er mensen zijn die zeggen van, om wat voor reden ook, ik kan niet, ik kom niet, of wat dan ook. Of intussen tijds afhaken. En in de commissievergadering is daar ook over gesproken. En van de wethouder vernamen, en ik heb het duidelijk opgeschreven, dat hij geen voorstander dan is van sancties. En dat bevreemdt ons een beetje. Maar we willen graag nog eens een keer weten wat hiervan nu de redenen zijn. De tussentijdse evaluatie, dat is ook al genoemd, daar is de VVD een groot voorstander van. Want de totale investering is serieus geld en hier moeten we ook serieus mee omgaan. Het is ook een serieus project. Dank u, voorzitter. Dank u wel, mevrouw Schunselaar. Meneer Moerman, geef ik u het woord. Ja, voorzitter, dank u wel. Krachtig investeren in kansen, inderdaad. Daar gaat het om. Kansen voor die mensen. Het gaat dus om mensen die op participatiepoor zitten. In de commissie is inderdaad al uitgebreid aan de orde geweest. Het is daarbij noodzakelijk om deze doelgroep te kennen en te weten wat ze kunnen en wat ze willen. Wij hebben ook in de commissie al aangegeven dat wij geen voorstander zijn van sancties. We gaan er namelijk vanuit, en volgens mij is het ook zo, dat 99% van die mensen die willen gewoon aan het werk, of die willen hetzij op een andere manier participeren in de maatschappij. Daar gaat het om. Het vraagt echt heel een maatwerk. En maatwerk is een beetje modewoord tegenwoordig. Maar wat is nou maatwerk? Het gaat soms om mensen met een meervoudige problematiek. Het gaat soms om mensen met psychische problemen. Dan moet je professionals inschakelen. Het gaat soms om mensen met hele andere problemen. Dat vraagt inderdaad om maatwerk. Maar het vraagt ook om een positieve kijk. En ik denk dat die positieve kijk hier heel duidelijk uitspreekt. Het vraagt ook om verantwoordelijkheid. En er zijn inderdaad een groep die misschien niet tot dat participatiebord te krijgen zijn. En de commissie heb ik ook al aangegeven dat wij dan ook die verantwoordelijkheid blijven houden voor die mensen. En nogmaals, wat ik ook in de commissie al gezegd heb, ook de werkgevers hebben hier een maatschappelijke verantwoordelijkheid in. Kortom, wij ondersteunen van harte dit voorstel. Dank u wel, meneer Moerman. Dan kom ik bij de heer Bongers. Ja, dank u wel, voorzitter. De LPO wil iedereen in de gemeente Ommen graag betrekken en aan werk helpen. En daar hoort ook deze doelgroep bij. We hebben ons wel in eerdere behandelingen aangegeven dat het jammer is dat we daar nu pas heel specifiek en heel gericht aandacht aan besteden. Maar goed, beter laat dan niet. Dus wij ondersteunen dit project. Het is alleen wel zo dat wij en dat is al door de collega's aangegeven, een tijdige evaluatie willen van wat betekent deze inzet en deze projectaanpak nou. En is dit nu een effectieve middel voor deze relatief moeilijke doelgroep? Maar die hoort er zeker bij en daar moeten we zeker voor knokken. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Bongers. Dan heeft meneer Marsman het woord.
Ja, dank u wel, meneer de voorzitter. Een aantal zaken zijn zeker al aan de orde geweest in de commissie. En dan ook dat gezegd hebbende, de wethouder heeft daar de toezegging gedaan dat onder het beoogde doel hij zou opnemen dat het om een extra uitstroom van 5 mensen zou gaan. Nou, in het raadsvoorstel wat wij nu zien is het daarin niet opgenomen. In de toezegging zag ik het ook niet terug, in de afsprakenlijst niet. En dat noopt mij dan helaas toch wel weer om opnieuw in deze raad de bevestiging te vragen van de wethouder of hij dat opnieuw wil uitspreken. En ja, daarbij wil ik ook graag toevoegen van, en dat zien we wel eens vaker van, als er een aantal zaken in de commissie afgestemd worden, die een wijziging in een raadsvoorstel vragen, hoe klein dan ook, dan, ja, dan zou ik het wel op prijs stellen als dat doorgevoerd werd. In de commissie van 2 weken geleden ontstond er ook wat verwarring over positief stimuleren versus sancties. Eigenlijk een beetje ingegeven door onze partij. Het betrof toen het onderwerp no show. Om dan toch maar even heel duidelijk het standpunt van de ChristenUnie in deze neer te zetten. Wij praten hier over een groep mensen met een langere afstand tot de arbeidsmarkt. Dat noemen we dan het participatiespoor. Zeg maar ook het echt moeilijke spoor, om het zo maar te zeggen. En daarbij is het best mogelijk dat tussen de 111 personen er een aantal uitkeringsgerechtigden bij zitten die niet komen opdagen of heel vroeg afhaken. Het risico wordt ook genoemd in het voorstel. Dat kan diverse oorzaken hebben, want we lezen over meerdere problemen achter een uitkering. Er kan ook sprake zijn van een lichamelijke en of geestelijke beperking. Maar we kunnen ook niet uitsluiten dat het om personen gaat die totaal onwelwillend zijn om mee te werken. Als we dan praten over zo'n diverse groep, dan denken wij dat je in het ene geval met een positieve impuls toch iemand erbij kunt krijgen. Maar dan is het ook niet ondenkbaar dat je in een ander uiterst geval ook aan sancties moet denken. Maar die moeten dan wel passend zijn. Daarbij speelt ook nog eens mee dat deze mensen op dit moment al een tegenprestatie leveren. Tenminste, dat nemen we aan. En in die zin wil je ze ook niet frustreren. Dus waar we voor pleiten is maatwerk. Dat hebben anderen ook al geroepen. In sommige gevallen zou dat ook kunnen betekenen dat je iemand alleen spreekt in plaats van in een groep. Ten slotte, meneer de voorzitter, willen we ook nog een hint geven. Want het betoog wat onze fractie net hield over positief stimuleren versus sancties kan natuurlijk ook heel goed werken naar de werkgeverskant toe. Het bureau Berenschot is eind vorig jaar met een onderzoekscijfers naar voren gekomen in zaken de participatiewet bij werkgevers. En hoewel we zien dat er flinke verbeteringen zijn ten opzichte van 2015, daar zien we toch nog steeds forse getallen als het gaat om het niet bereidwillend zijn van werkgevers en ook niet de intentie hebben om mensen met een afstand tot de markt in te willen plaatsen. Vooral bij middelgrote en zeker bij kleine werkgevers. En daar zal het in Ommen toch ook vooral over gaan. Ik neem aan dat er wat grotere bedrijven die door onze ambtenarenapparaat worden gecontracteerd sowieso te maken krijgen met het fenomeen sociaal return on investment. Maar mogelijk is hier best wel het een en ander aan te scherpen en te optimaliseren. Zeker als het gaat om werknemers die minder dan 25 personen in dienst hebben of als het gaat om aanbestedingsbedragen kleiner dan 250.000 euro. En vervolgens, we hebben ook de discussie gehoord over de details die zo'n plan zou moeten hebben. Wij snappen aan de ene kant wel dat er een behoefte is aan een gedegen plan. Maar we dienen ons hier toch ook wel te beseffen dat we hier iets nieuws gaan doen. Met een groep mensen die een hele lange afstand hebben tot de arbeidsmarkt. En dan moet je niet alles tot op detailniveau in beton willen gieten, is onze mening. Wij constateren dat hier geprobeerd wordt een slag te maken. Het kost ons netto niets, maar met de concrete doelstelling 5 extra personen wordt het geld wordt gewoon terugverdiend. En wat ons betreft hebben we in het verleden wel eens meer onverstandige uitgaven gedaan dan deze. Die ook vele malen groter waren. Dus wij hebben echt zoiets van het economisch klimaat is goed, werkgelegenheid neemt toe. Laten we dit zo snel mogelijk doen, om we moeten slag maken. En als de wethouder ons bij blijft praten, bijvoorbeeld in een klankbordgroep, dan is het wat ons betreft prima en bijschaven kunnen we altijd nog. Tot zover. Dank u wel, meneer Marsman. Meneer Leeuwen, mag ik u dan uitnodigen? Neemt u uw kaartje mee? Ja, voorzitter. Krijgen we een kick van kick? Dat is de vraag.
Nou, wij als CDA, we vinden het in ieder geval een voorstel met een positieve uitstraling. Iedereen telt mee, iedereen doet mee. Dat vinden wij. En het is natuurlijk ook zo, werk maken van werk is ook een deel. Het kost wat, 2 jaar 66.500 is natuurlijk best wel een bedrag. Maar er werd al verschillende keren voorgesteld om toch maar een beetje een vinger aan de pols te houden. Na een jaar is er met een korte evaluatie te komen, kijken of het inderdaad ook werkt wat we allemaal op papier hebben staan. Dus daar sluiten we ons graag als CDA bij aan. Ja, en het is zeker de moeite waard om dit project voor 2 jaar, voor die 111 mensen met een toch een grotere afstand tot de arbeidsmarkt te proberen aan een baan te helpen. Het blijft natuurlijk een hele tere kwestie. Het zijn mensen met een grotere afstand. Het zal niet altijd bemiddelbaar zijn, maar we moeten toch de kans wagen. Voorzitter, in de commissie zijn alle vragen wel beantwoord die het CDA gesteld hadden. En wij zouden ook zeggen als CDA, we gaan ervoor. We zijn voor dit voorstel. Dank u wel. Dank u wel, meneer Leuwek. Dan nodig ik de heer De Jonge uit om plaats te nemen achter het spreekgestoel. Ja, voorzitter. Ik heb een mooi briefje meegekregen van de zieke Gerrit Middelkamp. Ja, voorzitter Kik, dit is een project, en dat is ook al door andere sprekers aangegeven, waarin deze raad al heel wat jaren over gesproken is. Onder andere benaming, maar ook de raad heeft in diverse begrotingsbehandelingen aangegeven dat zij dit superbelangrijk vindt. En ja, volgens mij zei al een andere spreker, beter later nooit. Daar sluit ik me wel bij aan, maar het had eerder gekund. En wij verwachten in deze ook veel resultaat. Hè, want als we even terugkijken naar artikel 19 van de grondwet, daar staat helder in dat wij een taak hebben om de werkgelegenheid te bevorderen. Dus, en daar staat niet in omschreven voor wie, dus dat geldt zeker voor deze doelgroep. Voorzitter, voor ons zeer belangrijk dat dit gebeurt. Gerrit Middelkamp die heeft in de commissie ook al aangegeven, ja, wij hadden toch liever wat projectmatiger stuk gezien in deze. We hebben nog eens over gediscussieerd, wat contact gehad met de ambtelijke organisatie. En zijn erachter gekomen dat dit wellicht een basis kan zijn voor verdere uitrol. Niet helemaal concreet, maar verwachten wel een goede aanpak. En als je kijkt naar de financiën, voorzitter, dan in de commissie is daar ook op gereageerd van dat er slecht onderbouwd is van wat we met de financiën gaan doen. Ook wat, want als je 5 mensen uit laat stromen, dan levert dat ook voordeel op. Daar staat eigenlijk niet goed in onderbouwd. In de ambtelijke reactie is gezegd van, ja, als we een goede onderbouwing moeten geven, dan moeten we de hele groep analyseren en dat kost te veel geld en te veel tijd. Nou, ik neem aan dat het dan ook een antwoord van de wethouder zal zijn als ik daarom vraag. Dus daar zal ik hem niet mee vermoeien, want wij kunnen daar in principe mee leven. Maar dat betekent wel, voorzitter, dat wij ons aansluiten bij de rest van de raad. Dat we niet willen wachten tot over 2 jaar, maar dat we tussendoor zeker meegenomen worden. En ja, 5 is wat ons betreft ook het minimale, want er zijn wat voorbeelden in het land. Ik heb het al eerder aangegeven in de voormalige gemeente Zuidbroek, waar super resultaat is geboekt. Zelfs in de tijd dat daar een economische recessie nog van toepassing was. Want daar hebben ze volgens mij 30-40% van de mensen in de totale bijstandspot aan werk geholpen in de regio. En dat zou ik een mooie uitdaging voor de wethouder vinden om zeker meer dan 5 te bewerkstelligen en misschien wel op de 50% te komen. Dank u wel, meneer De Jonge. Ik heb zo het gevoel dat de wethouder hier wel op wil reageren. Wethouder Schelen. Jazeker, voorzitter. Allereerst natuurlijk ben ik zeer verheugd dat de raad zeer breed unaniem eigenlijk ja, de aanpak in algemene zin ondersteunt. En het is inderdaad noodzakelijk om dit nu te doen. Het is inderdaad een taai probleem. En beter later nooit wordt gezegd. Nou, we hebben in de commissie er uitgebreid over gehad van goh, waarom we eerst de groep die kansrijk was, hebben willen bemiddelen naar werkgevers. Want juist in een crisissituatie moet je daar met name de werkgevers in faciliteren. Maar nu denken we dat we die extra stap kunnen zetten. De markt trekt aan en ja, er is meer behoefte aan werknemers. En ja, met extra begeleiding kunnen we ook deze groep bemiddelen. En laten we dat inderdaad vooral ook doen.
De heer Mors vroeg om maatwerk, ook zijn zorg over het individuele gesprek. Ik heb in de commissie al aangegeven dat we dat inderdaad gaan doen waar dat nodig is. Soms is een groepsgesprek zeer efficiënt, helpt ook. Maar inderdaad, dit is wel maatwerk en als een intake, hè, dat zei mevrouw Werners in de commissie ook, als een intake individueel nuttig is, dan gaan we dat natuurlijk gewoon doen. Terecht dat de heer Mors zegt van er is een verschil tussen de aanpak van arbeidspositief wat vrijwilligers zijn en de professionals, dat is waar. Wij zien ze gewoon elkaar versterkend. De arbeidspositief leert ons en maakt mogelijk dat lotgenoten elkaar opzoeken, maar elkaar ook versterken, de ervaring uitwisselen. Dat vinden we hoog goed. Zij weten wat er echt leeft. Maar de professors zijn inderdaad nodig, zeker in die gevallen dat er sprake is van een zekere zorgvraag. Dus ja, zeker, ze kunnen elkaar versterken. U vroeg een toezegging. Kunnen we tussentijds op de hoogte worden gesteld? Ik herhaal die toezegging. Ja, dat gaan we doen. Laten we beginnen in de klankbordgroep. Zo ongeveer mei hebben we al de eerste resultaten daar. En kunnen we het ook combineren, dat heb ik ook eerder gezegd, met bijvoorbeeld de eerste resultaten van Village Deals. Dan mevrouw Schuntsa, ook u vroeg om het te monitoren. Hè, van laten we eens even kijken van hoe het succes is. Hè, en dan laten we daar strak op blijven zitten. Dat onderschrijf ik van harte. Ja, u gaf en andere fracties ook in feite de voorzet voor de discussie over het sanctiebeleid. En ik denk dat dat wel een genuanceerde benadering vergt. Allereerst, en dan sluit ik wel aan bij de heer Moerman. Kijk wel even naar de doelgroep. Wat gaat dan precies, wat is er precies aan de hand en hoe gaat dingen, wat kan werken en wat kan niet werken? Allereerst, er zijn bepaalde bijstandsgerechtigden die door ziekte of door psychische stoornissen niet echt toe leven. Helaas, laten we dat wel met elkaar vaststellen en ook erkennen. En sancties hebben dan ook geen enkele zin. Laten we dan ook met elkaar afspreken dat we daar dan ook geen energie op zetten. Dat is verspild geld en dat moeten we dus ook niet hebben. De tweede is dat we ook zien, en we hebben daar al wat vooranalyse op gedaan, dat er best wel heel veel mensen in Ommen, in een bijstand, weliswaar geen werk hebben, maar wel allerlei echt goed maatschappelijke activiteit betonen. Met substantieel vrijwilligerswerk en mantelzorg. En ook dat mag meetellen. Andere fracties zeiden het ook al, van goh, dat zou ook mee kunnen tellen. Maar inderdaad, er kunnen inderdaad ook gevallen zijn waar sprake is van gewoon een hindering en een weigering. Nou, en dan moet je inderdaad optreden. Daar zijn we het ook niet over oneens. Maar het moet wel in een hele zorgvuldige afweging. En ook, nou ja goed, het is al meer gezegd, ook dit is dus maatwerk. Als wij dan toch in mei in de klankbordgroep praten over het hele verhaal en ook de eerste resultaten, denk ik dat dit gesprek hierover nog eens een keer moeten gaan voeren. Heer Moerman, u had het inderdaad ook over het sanctiebeleid en de genuanceerde aanpak. Ik ben het dus met u eens. En u vroeg ook naar de verantwoordelijkheid van de werkgevers. Later kwam dat ook aan de orde in de bijdrage van de heer Marsman. Ik denk dat de werkgevers in Ommen best wel veel verantwoordelijkheid zien. Komende maandag is de speeddate. Ik heb dat ook al aangegeven. Hè. Er zijn een aantal bedrijven die één op één werkzoekenden in een speeddate nagaan van goh, ben jij misschien geschikt voor mij? En zo niet, dan weet ik wel iemand die jou misschien wel kan inhuren. Nou, dat speeddaten is een nieuwe techniek. En het aardige is, arbeidspositief heeft dus die werkzoekende getraind. Hè. En zo helpen we elkaar om mensen op afstand arbeid om toch aan de bak te krijgen. Dus ik denk dat heel goed is. En ik geloof dat we de werkgevers ook daarin een verantwoordelijkheid hebben. Maar ik zie ze ook daadwerkelijk nemen. Blij ook met de bijdrage van de heer Bongers. Ja, deze doelgroep verdient het ook. U vroeg ook om de tussentijdse evaluatie. Dus die is bij deze ook toegezegd. De heer Marsman, u wees terecht op het feit dat... Ja, het heeft van doen met natuurlijk het feit dat als je commissie hebt gehad, dat al vrij snel daarna de gemeenteraad is. Hè. Ik heb toegezegd dat we tenminste vijf zullen realiseren. Dat mag ook worden genoteerd. Ik zie de griffier ook al driftig schrijven, dus dat staat goed. Gelukkig staat alles op de band, wethouder. Ja, die moderne media, het is toch wat. De sancties, ook u had een genuanceerde aanpak, waarvoor dank. En ja, laten we daar inderdaad in mei over praten.
U vroeg ook nog naar andere maatregelen richting werkgevers. U heeft gelijk, hè? Ook SROI, hè, de Social Return on Investment. Wij vragen inderdaad bij inkoop inderdaad ook van bij projecten van goh, werkgevers heeft hij ook mensen op afstand arbeidsmarkt in de uitvoering. Dus ja, dat is goed. En u had eigenlijk, u gaf eigenlijk in één zin weer waarom we dit doen. Want waar het om gaat is juist de motivatie en de competenties van mensen in kaart brengen. En wat is nou beter dan dat je aan een werkgever kunt laten zien dat dit de competenties zijn en de motivatie van mensen. Want werkgevers in toenemende mate zijn steeds meer geïnteresseerd in mensen die echt iets willen. Nog meer dan dat ze iets daadwerkelijk geleerd hebben. Motivatie staat met stip op één. Dus als we dat zeg maar kunnen laten zien, denk ik dat we een grote slag slagen. De heer Leuwik, krijg weer een kick van? Nou, ik hoop het. Het moet dan maar blijken in mei, hè? Maar u kunt aan mij overlaten dat we in ieder geval volop gaan. En het werk maken met werk, ik denk dat dat ook eigenlijk het bredere motto is. Want het gaat uiteindelijk natuurlijk toch om, zeg maar, ongeacht wat voor afstand je op de arbeidsmarkt hebt, welke oorzaak dat ook is, dat we met maatwerk kijken hoe we de mensen aan de bak krijgen. En dit is daar, en hopelijk helpt dit erbij. De heer De Jonge, ja, de collega Middelkamp had inderdaad behoorlijk veel suggesties bij meer projectmatige aanpak. Kijk, natuurlijk hebben de ambtenaren dat ook gehoord. En ze weten ook wel dat, zeg maar, dat zeg maar, ook resultaat getoond moet worden. Niet voor niets dat we daarover in mei ook over gaan praten. Met andere woorden, laten we in mei die resultaten ook eerst maar zien. En laten we maar eens kijken of inderdaad dit een goede basis is voor de uitrol, zoals u dat heeft gezegd. En we laten natuurlijk ook zien, want een terechte vraag is natuurlijk waar het geld voor bestemd is. Want dat verdient de raad ook. Tot zover, voorzitter. Dank u wel, wethouder. Ik kijk naar uw raad. Meneer Mors, mevrouw Schunselaar. Kijk eens op. Ja, twee. Meneer Mors, vanaf uw plaats mag dat. Had ik al gehoopt, want het is zo'n kort vraagje. Meneer de voorzitter, over één vraag die ik eigenlijk ook heb gesteld, is nog geen antwoord gekomen. Want er wordt namelijk gesproken over mensen die 18 maanden een uitkering hebben. Maar wat voor uitkering wordt daar dan ook mee bedoeld? Want een WW-uitkering is ook een uitkering. En we praten hier voornamelijk, dacht ik, over de bijstand. Dank u wel, mevrouw Schunselaar. Ja, dank u voorzitter. Ik heb in mijn eerste termijn ben ik ingegaan op de tussenevaluatie. Nou, daar heeft de wethouder afdoende op gereageerd. Ik ben ook heel blij dat het ook zal gaan gebeuren en de klankbordgroep in mei zou kunnen. Maar heel benieuwd wat daar dan uitkomt. Positief benieuwd. En dan kom ik gelijk op het andere punt. Sancties, wat ik genoemd heb. Dat klinkt zo hard, staat ik zo in het stuk. Sancties klinkt zo hard. Maar ik bedoel eigenlijk van, ja, ik heb gezocht naar andere woorden, ik kan er geen beter woord voor vinden, maar ik bedoel het niet zo hard van sanctie van, foei, heb je fout gedaan, dus dat gebeurt zo. Dat niet, maar wel gewoon die vinger aan de pols houden om te zorgen dat het project gaat lopen, maar ook om te zorgen dat de mensen die daar, waar het om gaat, maar ook die erbij betrokken zijn, vanuit werkgevers, maar ook beleidsmatig, dat die gewoon de zaak kunnen oppakken en mee aan de slag kunnen gaan. En hopelijk op een goede uitslag. En dan kunnen we het woord sancties indien nodig nog wel vervangen. En dan alsjeblieft voor het iets zachter woord. Dank u wel. Dank u wel, wethouder. Nog één concrete vraag en één concretisering van de eerdere inbreng door mevrouw Schunselaar. Dus dan rest er u nog één vraag, denk ik. Ja. Met dank voor de verzachting van mevrouw Schunselaar. De 18 maand uitkering, dat is inderdaad bijstand. Dat heeft u goed geproefd. Maar natuurlijk, op het moment dat we mensen zeg maar vanuit de WW al in beeld hebben, dan gaan we natuurlijk niet wachten om die te bemiddelen. Maar deze doelgroep is met name bedoeld als 18 maanden bijstand. Dank u wel. Wels wenst een van uw stemming over dit voorstel. Dat is niet het geval, dan is het projectvoorstel Kik Ommen daarbij vastgesteld. Dank u wel, want dan gaan we door naar agenda punt 9.
het onderzoeksrapport van de Rekenkamercommissie Handhaving in de gemeente Ommen. En de procedure is een beetje dat ik u nog het woord ga geven en als het dan dadelijk beantwoord gaat worden of moet gaan worden, dan gaat de heer Van der Mooren het voorzitterschap van mij overnemen. Wie van u mag ik het woord geven? Meneer Bongers, meneer De Jonge, mevrouw Bakelaar, mevrouw Schunselaar, meneer Mors, meneer Moerman en meneer Van der Mooren. Ja. En de griffier schrijft dat allemaal netjes op. Dat doet u, dat gebeurt nu wel. Ja. En we beginnen. Bongers, hè? Meneer Bongers, mag ik u het woord geven? Ja. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ik zou graag als eerste de Rekenkamercommissie die hier aanwezig is graag willen bedanken voor het uitstekende rapport. Het heeft een goede analyse, het heeft een goede conclusies getrokken en het heeft ook de juiste adviezen wat ons betreft gemaakt. En daar wil ik toch nog even wat dieper op ingaan, want ik denk, zeker zoals wij als LPO die voor handhaving zijn van een aantal zaken, betekent ook dat je met elkaar moet afspreken wat willen we handhaven, hoe intensief en op welke manier. En daar vind ik de suggestie van de Rekenkamercommissie terecht. Wat is het doel? Welke resultaten wil je bereiken? En daar moeten wij als raad ons heel concreet op bezinnen. En niet alleen in algemene uitspraken, maar wij moeten met z'n allen keuzes durven maken. En dat vind ik in het rapport overduidelijk naar boven komen. Dus de bal ligt wat ons betreft bij de raad. En dat zal waarschijnlijk dan de raad zijn na de verkiezingen. Maar wat ons betreft is dit een van de hoofdpunten waar wij wel voor willen gaan. Dus nogmaals, wij onderstrepen de conclusies en de adviezen. En daar willen wij het vanavond bij laten, voorzitter. Dank u wel, meneer Bongers. Dan geef ik nu het woord aan de heer De Jonge. Ja, voorzitter. Dan maar zonder naam. Voorzitter, dank u wel. Ja, voorzitter... Er is in de commissievergadering ook al een aantal dingen over gesproken over dit onderwerp. En mijn fractie die is blij dat wij de Rekenkamer dit onderzoek hebben laten doen. Want de afgelopen jaren is er in deze raad bij diverse agendapunten heel vaak gesproken over handhaving. Of beter gezegd over het niet handhaven. Voorzitter, en als je het rapport goed leest, dan staat er ook in wat de mogelijkheden, maar ook wat de onmogelijkheden zijn. En het college heeft er al een aantal jaren geleden aan de raad aangegeven van ja, als jullie geen budget beschikbaar stellen, dan kunnen wij niet handhaven. Ik moet er wel bij de kanttekening geven dat wij daarna niet meer over dit onderwerp en over het budget, bijpassende budgetten met elkaar gesproken hebben. En ik zou graag als onderdeel van de bevindingen die, en de aanbevelingen die de Rekenkamercommissie doet, aan u willen vragen van of u op hele korte termijn aan ons wil aangeven als gemeenteraad van hoe u naar deze handhaving kijkt en welke budgetten erbij horen, zodat wij een keuze als raad kunnen maken van waar wij wel dan wel niet op handhaven. Want als je het rapport leest over de permanente bewoningen van recreatiewoningen, dat is nogal een beetje suggestief van de Rekenkamercommissie zegt van ja, moet je daar nog wel op willen handhaven? Of een tweede van zet daar een ander soort controleur op dan de BOA, want je kunt er in de wintermaanden ambtenaren opzetten om de controle over te doen. Ja, wij vinden zeker van als je iets wil controleren en handhaven, een specifieke taak van een BOA. Hè, of je moet toezichthouders benoemen die het dan weer doorschuiven naar de BOA. Maar vrij ingewikkeld. Dus daar zouden wij graag ook van het college een plan willen zien van hoe u kijkt
Of wat u de raad voorstelt, moet ik zeggen, hoe we omgaan met de permanente bewoning van recreatiewoningen. Ja, daar het gaat over de APV, vind ik ook dat wij, dat sluit aan bij wat de heer Bongers zegt, dat wij als gemeenteraad daar ook onze verantwoording moeten nemen, want wij als wetgevende macht zetten een hele hoop op papier in zo'n APV. En als je daar niet op handhaaft, moet je wel aan jezelf afvragen van of het nog nut heeft om zo'n wet aan te nemen. Dus voorzitter, concreet gezegd, van ik hoop dat u de aanbevelingen overneemt en ik zou graag op korte termijn, wat mij betreft, kan dat nog voor de verkiezingen van u als college een discussiestuk dan wel een voorstel willen zien naar de raad, zodat wij ons daarover kunnen buigen. Dank u wel. Meneer De Jonge, ik geef dan nu het woord aan mevrouw Bakelaar. Ja, dank u wel, voorzitter. Ons wordt gevraagd om kennis te nemen van het rapport van de Rekenkamercommissie over de handhaving door de gemeente Ommen. En inderdaad, we hebben tijdens de commissie al ook gesproken met de Rekenkamercommissie. We nemen dan ook niet alleen kennis van dit rapport, maar we zijn enorm tevreden over de kwaliteit, de resultaten en de aanbevelingen van het rapport. Dus ook van onze kant de complimenten voor dit kwalitatieve goede rapport, maar ook de complimenten voor het onderzoeksbureau, want het is altijd wel de koppeling tussen de Rekenkamercommissie en het onderzoeksbureau zelf ook. Ook willen we de ambtenaren en de andere deelnemers bedanken, die ook actief en heel open zijn geweest tijdens dit onderzoek. Want door hun open en kwetsbare houding zijn we ook in staat geweest om te zien wat er aan de hand is. En waar we het goed doen en waar we het beter kunnen doen. En dat is altijd goed. En nou, de heer Bongers zei het al, maar met dit onderzoek geeft de Rekenkamercommissie ook zelf aan een bijdrage te willen leveren aan de verbetering ook van het handhavingsbeleid in onze gemeente. Nou, wat ons betreft, wat het CDA betreft, is dit echt wel de vinger op de zere plek. En dat is ook goed, want we hebben het er al sinds jaar en dag over en nu wordt het toch ook wel duidelijk. Tevreden zijn we wel als we kijken naar de mate waarin de handhaving procedureel is vastgelegd in beleid. Hè. Dus er ligt wel een basis. Maar we zijn weer minder tevreden als het gaat over het gebied van de handhaving. Als we kijken naar de kwaliteit van het beleid en de efficiëntie ook daarin. Wat we zien is in het rapport is dat er ook hard wordt gewerkt met minimale uren. En ik denk dat dat ook gezegd mag worden. En waar we heel blij mee zijn is ook dat we gehoord hebben van de Rekenkamercommissie zelf. Dat er ook zorgvuldig en met respect voor de inwoners gewerkt wordt. En dat vinden we heel goed om te horen. En complimenten dan ook voor de betreffende ambtenaren van onze kant. Ja, de vorige collega's hebben het ook al gezegd. Het is natuurlijk pijnlijk om te zien dat er over het algemeen geen concrete doelstellingen zijn gesteld of zaken aan de voorkant zijn geformuleerd. Van wat willen we nu eigenlijk met elkaar als we het hebben over handhaving. Ik weet hier nog wel dat we een gesprek hebben gehad als raad tijdens een van mijn informatiebijeenkomst. Toen zijn we aan het brainstormen met elkaar geweest. Wat zouden we dan willen? Dus ik weet dat we goede discussies met elkaar hebben gehad, maar om nu te zeggen met één bijeenkomst zijn we er wel en met één plan van aanpak, nee, dan zijn we er niet. Want het is veel breder dit thema. En daarom hebben we ook in het presidium met de Rekenkamercommissie gezegd, je moet het ook focussen, het hele thema handhaving. Dus dat geldt ook voor, wat willen we dan aan de voorkant met elkaar afspreken? Ja, en dan toch wel de alinea van het hele rapport. Wat toch op stip 1 staat. Ik vond hem wel schitterend. Ik ga hem toch even voorlezen. Doordat de capaciteit leidend is voor de inzet van toezicht en handhaving en doordat de doelstellingen onvoldoende concreet zijn geformuleerd op basis van de output, is er altijd voldoende capaciteit. Ja, het is bijna een kip-en-ei verhaal. Dus ik denk, hier moeten we elkaar wel in gaan helpen. Van wanneer is het dan voldoende capaciteit voor de basis en wat willen we dan en hoeveel hebben we ervoor over? Maar dat gaan we met elkaar doen. Wat we ook teruglazen als CDA en wat we ook heel graag terug willen zien in het plan van aanpak is afstemming en minder bureaucratie en regelgeving als het gaat ook op de werkvloer. En daar zouden we toch echt verbeteringen in willen zien. En duidelijk wordt wel dat de gemeente Ommen gewoon puur de basis nu kan doen op het gebied van de handhaving. Maar als het gaat om nieuwe ontwikkelingen of andere zaken, onverwachte dingen, dan wordt het toch een stuk lastiger.
Voor ons is dat onvoldoende wat het CDA betreft. En de Rekenkamercommissie trekt veel conclusies, verschillende aanbevelingen, maar we kunnen ons voor de volle 100% achter alle conclusies en alle aanbevelingen scharen. En we spreken dan ook de hoop uit dat het college die één op één overneemt en die ook snel ter hand neemt om de uitvoer aan te geven. Natuurlijk horen we dan ook graag hoe ziet de portefeuillehouder dit voor zich, het proces. En want extra inzet op handhaving, bijvoorbeeld, we hebben het wel vaker genoemd als CDA, rondom snelheid. Maar daar willen we ook graag aan de voorkant met elkaar kaders voor afstellen, zodat je daar niet nog een keer een jaar of twee jaar over doet, want dat zou jammer zijn. Dus we horen heel graag uw reactie, voorzitter. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Bakelaar. Dan geef ik nu het woord aan mevrouw Schunselaar. Voorzitter, dank u wel. Het rapport, moet ik zeggen, heb ik met heel veel genoegen gelezen. Want het is een goed leesbaar stuk en je kunt je ook heel snel verplaatsen in de situatie waar het om gaat. In de verschillende situaties. Ik ga niet het hele rapport, wat er allemaal onderzocht is, herhalen, want het is al een paar keer gezegd. Het voorstel is wel om kennis te nemen van genoemd rapport, om in te stemmen met de hoofdconclusies van het rapport en om de aanbevelingen, verbeterpunten, over te nemen. Nou, het antwoord kan drie keer ja zijn en het antwoord is gewoon ja. We gaan, wat ons betreft, wat de VVD betreft, kunnen wij hiermee instemmen. Maar, zijn we ermee? Zijn we hiermee? Want er zijn toch wel erg veel aanbevelingen en verbeterpunten. En ik heb al gezegd, het rapport is prima. En ik vond er ook een hele, in de commissievergadering, een mooie opmerking van de voorzitter van de Rekenkamercommissie. En ik heb hem ook direct opgeschreven. Omme mag trots op zichzelf zijn. Nou, dat is een, volgens mij een hele mooie, mooi complimentje. Maar ben je er dan daarmee? Nee, dan ben je er nog steeds niet. Want we moeten verder. Trots op een gemeente zijn is prima. Maar je moet... Je bent trots op de huidige situatie, maar we beseffen ons terdege dat de beschikbare tijd en de beschikbare capaciteit van degene die al die verbeterpunten en die aanbevelingen moet uitvoeren, die zou wel eens nijpend kunnen zijn. Het zou wel eens een hele klus kunnen worden. Dat betreft ook de handhaving voor het juiste gebruik van de recreatiewoningen en de APV, precies hetzelfde. Kan het college, dat is dan concreet mijn vraag, dan ook aangeven op welke termijn wij van dit alles een resultaat of resultaten mogen verwachten? En vooral ook hoe de raad hierin betrokken wordt om op de hoogte te blijven van datgene wat er gaat gebeuren en al gaande is en misschien ook afgerond is. Met andere woorden, staat ook in het rapport zoiets over, een plan van aanpak zou welkom zijn om hierdoor beter vinger aan de pols te houden en ook beter te kunnen blijven volgen. Voorzitter, hier wil ik het bij laten. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Schunselaar. Dan geef ik graag het woord aan de heer Mors. Dank u, voorzitter. En ook onze dank aan de Rekenkamercommissie. Het voorstel zoals die er nu ligt, het raadsvoorstel, het raadsbesluit, waarin met name op het eind ook staat handhaving APV... dat daar iets mee moet gebeuren. Ik mag u verklappen dat in de loop van de tijd, in de loop van de jaren, bij ons in de fractie, in verschillende samenstellingen, eigenlijk altijd al is gezegd van, wij zouden eigenlijk al onze inbreng willen eindigen met, en tevens zijn wij van mening dat er in Ommen gehandhaafd moet worden. Maar dat is een hele lange tijd is dat niet aanwezig geweest. Dus, ja, een helder rapport, goede aanbevelingen punt 4 van BMW op te dragen met een plan van aanpak te komen, dat zouden wij graag ook willen omarmen en we zien het dus ook graag tegemoet en ik hoop dat wij er dan ook bij betrokken blijven. Dank u zeer. Dank u wel, meneer Mors. Dan kom ik nu bij meneer Moerman. Mag ik u uitnodigen naar het spreekgestoelte? Ja, voorzitter, dank u wel. Ik denk dat hier inderdaad al het meer dan het nodig over gezegd is. Ik heb hier heel weinig aan toe te voegen. Handhaving, ja, je bent en Dree, zal ik maar zeggen. Hè? Dus
Dat zegt al genoeg. Nee, over de capaciteit hebben we al het nodige gehad. Wat je al niet kunt doen in die 4,6 uur per week. Dat is wel heel erg mooi. Voorzitter, ik onderschrijf volledig de conclusies en aanbevelingen van het rapport. En ik hoop dat het college dat een en ander overneemt. Dat was het. Dank u wel, meneer Moerman. Dan geef ik nu graag het woord aan de heer Van der Moor. Dank u wel, meneer de voorzitter. Handhaving in de gemeente Ommen. Ik moet even de heer Mors aankijken. In de commissie gaf de voorzitter van de Rekenkamercommissie, de heer Willemme, al aan dat handhaven politiek niet heel erg hoog scoort. En voor iemand, meneer Mors, die net 95 euro parkeergeld onder zijn ruit heeft gekregen, is het al helemaal een uitdaging om het onderwerp handhaving objectief te benaderen. Maar ik doe mijn best. Ik spreek u niet na dat elke keer ik zal zeggen er zal gehandhaafd moeten worden. Meneer de voorzitter, even serieus. Ook al is het rapport handhaving een beperkte keus, namelijk permanente bewoning en aan de andere kant de APV, de handhaving daarvan, wij zien de waarde in een zekere bewustwording. En ik vond het treffend dat een aantal vorige sprekers dat ook heeft aangegeven. Niet zozeer de details, maar die bewustwording van waar zijn wij inderdaad mee bezig? Welke keuzes moeten er gemaakt worden? Of, je kunt het ook zo zeggen, de politieke balans tussen wat je wilt en ook wat je kunt. En dan heb ik het natuurlijk over de doelstelling en de bijbehorende financiële middelen. Die doelstellingen die zouden het resultaat moeten zijn van een risicoanalyse. In ieder geval daarmee corresponderen. En dan komt daarbij om de hoek kijken natuurlijk het woord outcome. De Rekenkamercommissie was duidelijk. 100% resultaat is niet haalbaar, dat kun je vergeten. En terecht legde de commissie gevraagd naar wat dan wel haalbaar zou moeten zijn, die politieke bal bij de Raad. En onze vraag in dit verband, meneer de voorzitter, met begrip voor de complexe ambtelijke situatie waarin we intussen zijn beland, hoe en wanneer gaan we dit aanpakken? Het is ons iets te makkelijk om te zeggen zo snel mogelijk. Natuurlijk, dat klinkt goed, maar we moeten ook even realiseren in welk bestel we intussen zijn aangekomen. In de aanbevelingen lezen we dat de zichtbaarheid van de BOA's als toezichthouders en handhavers in de openbare ruimte zeer wordt gewaardeerd. U zult begrijpen dat de volgende zin is, daar valt wat op af te dingen. Maar waar het ons om gaat, op welke manier zou die positieve waardering beter uitgenut kunnen worden? Daar zegt de Rekenkamercommissie, daar zegt het rapport iets over. We vinden dat dat ook wel uitwerking verdient. We hebben al laten blijken dat wij als fractie van de ChristenUnie positief staan tegenover het onderzoek handhaving Ommen. En misschien is het ook wel goed om even op te wijzen dat de ondertitel luidt nota van bevindingen. Ik heb namelijk zo hier en daar wel gehoord dat eigenlijk het rapport aan hogere eisen zou moeten voldoen. Maar het is ook heel uitdrukkelijk gepresenteerd als een nota van bevindingen. En dat maakt ons al duidelijk genoeg op welk punt wij zijn aanbeland. Er zijn beperkingen, zowel wat het onderwerp handhaving als het beschikbare onderzoeksbudget betreft. Onze fractie heeft nog wel de vraag of de uitbreiding van de formatie BOA's vorig jaar, behandeling begroting 2018, of die wel voldoende zal zijn om de aanbevelingen van de Rekenkamercommissie uit te voeren. We begrijpen natuurlijk best, we hebben dat zelf ook net gezegd, dat wij vinden dat er eerst een risicoanalyse moet zijn voordat je over de doelstellingen kunt spreken. Dus ook om een echt antwoord te kunnen geven op de vraag die ik net stelde. Maar even kort samengevat, de uitbreiding die we vorig jaar hebben vastgesteld met elkaar, dat zou namelijk al een richting aangeven. Of die wel voldoende is om de aanbevelingen van de Rekenkamercommissie uit te voeren. En tenslotte, meneer de voorzitter, over het noodzakelijke budget voor de Rekenkamercommissie vragen wij ons af. En we beseffen dat dit veel meer een vraag is aan ons als raad zelf dan aan u als college. Of niet nu al extra financiële stappen gezet moeten worden en wij niet eens kunnen wachten tot de kadernota 2019. Dank u wel. Meneer Van der Moor, mag ik u uitnodigen om de andere kant op te lopen?
Dan kunt u het voorzitterschap overnemen. Dat is misschien... De voorzitter heeft het woord. Ja, dank u wel, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, het college heeft met waardering het rapport van de Rekenkamer gelezen. En heeft ook met waardering de discussie die u met elkaar heeft gevoerd in de commissie, maar ook de discussie die u juist heeft gevoerd, die hebben wij ook beluisterd. En waarom? Omdat het rapport een aantal dingen laat zien. En een van u zei ook, we kunnen trots zijn op wat er gerealiseerd wordt. Met de capaciteit en de inzet die voor handhaving beschikbaar is in Ommen. Dat is heel erg goed. Maar er is de vraag of dat uiteindelijk allemaal wel voldoende is. En als portefeuillehouder die zich heel erg met handhaving verbonden voelt... Vind ik het dan wel fijner, dat helpt ook in een discussie in het college ongetwijfeld, ook richting de wethouder financiën. Als u zegt van nou, en dan laat ik het verder onbesproken. Dan weet u het allemaal wel en de wethouder financiën ook, denk ik. Maar dat is niet zonder reden, want het is, handhaving is misschien wel niet een leuk politiek thema of niet een sexy politiek thema. Maar het is bestuurlijk wel een heel cruciaal thema. Want als wij met elkaar afspraken maken... Dan moeten we die afspraken ook nakomen. Anders heeft het geen zin om afspraken te maken en verliezen we met elkaar ook de grip. Dat is de gedachte achter handhaving. Dat betekent niet dat je maar moet gaan handhaven. En dat is ook een vraag, handhaven om te handhaven. En dat is ook een vraag die in het rapport van de Rekenkamercommissie besloten ligt. Want handhaven is eigenlijk een repressieve actie. Terwijl je veel meer preventief zou kunnen kijken... Kunnen we het anders organiseren zodat handhaving niet meer nodig is, dat het niet meer aan de orde is? Of dat die handhaving als het ware vanzelf gaat? Als je minder regels hebt, ja, dan kun je ook minder regels overtreden. Maar het gaat niet alleen over het overtreden van regels, maar het gaat ook over het creëren van situaties. En kun je die situaties ook voorkomen? Ik denk dat dat een belangrijke vraag is die ook in het rapport van de Rekenkamer ligt besloten. En waar we met elkaar ook de discussie over zullen moeten voeren. Ik heb afgelopen week, want ik had nog niet eerder gelegenheid om kennis te maken met de heer Willems als voorzitter van de Rekenkamercommissie. Ik heb dat afgelopen week wel gedaan en met hem daar verder ook over doorgesproken. Hoe hij dat vanuit zijn perspectief als onderzoeker of verantwoordelijke voor het onderzoek heeft gezien. Nou, en dan kwamen de elementen die u noemt in uw bespreking kwamen er ook in terug. En dat is denk ik ook heel waardevol. Meneer de voorzitter, het onderzoek van de Rekenkamer heeft, en ik ben ook blij dat u een keuze heeft gemaakt om twee specifieke thema's te pakken, want handhaving kan ook zoiets algemeens zijn dat het overal overgaat en je dus eigenlijk nergens meer over praat, maar u heeft ervoor gekozen om de handhaving van de APV en ook het handhaven op bewoning van recreatiewoningen, het niet toegestane bewoning van recreatiewoningen, om die op te pakken. Ik zou ten aanzien van dat laatste onderwerp u even wat mee willen nemen. En ik zal u dadelijk, en dat kondig ik u vast aan, zal ik u toezeggen dat het college een plan van aanpak zal maken. Dus maak u zich daar geen zorgen over. Dat komt straks. Als u kijkt naar illegaal bewonen van recreatiewoningen in onze gemeente, is overigens niet een thema dat alleen in onze gemeente speelt, maar in het hele Vechtal. Dat is een thema dat de bestuurders in het Vechtal ook hebben gesignaleerd en hebben opgepakt. En het zal u niet ontgaan zijn dat ook in de Staten recent een motie, in dit geval van de ChristenUnie, is aangenomen, waar de gedeputeerde wordt opgeroepen om een onderzoek te doen en aanpakken te vinden om illegale bewoning, om die tegen te gaan. Morgenochtend is de gedeputeerde hier op bezoek om samen met de bestuurders uit het Vechtal over deze problematiek te spreken. En het gaat er niet alleen, we kijken dan niet primair vanuit de invalshoek van de handhaving, maar kijk, ik gaf u al aan, het begint met preventie. We zullen ook de vraag moeten beantwoorden met elkaar, ja, welke mogelijkheden zijn er voor recreatieparken? Want een goed florerend recreatiepark, daar hoeft misschien wel helemaal niet gehandhaafd te worden op illegale bewoning, want die is er helemaal niet. Want dat park dat doet het goed, dat floreert en dat heeft echte recreanten. Recreanten die er tijdelijk zijn en die vervolgens ook weer gaan. Maar aan de andere kant
weten we met elkaar ook dat op de recreatieparken mensen wonen die gewoon elders niet terecht kunnen. En we kunnen wel heel stoer handhaven, maar er is dat vraagstuk van deze bewoners is nog niet meer opgelost. Er zijn parken die het goed doen, er zijn parken die kwetsbaar zijn, misschien wel parken die heel kwetsbaar zijn. En hoe ga je daarmee om? Die vragen zullen we moeten beantwoorden met elkaar als het gaat over de handhaving op het terrein van recreatiewoning. En als wij praten over een plan van aanpak van, op het terrein van handhaving, zullen we ook deze vragen moeten beantwoorden. En we zullen ook met de provincie het gesprek moeten voeren over de ruimte die er wel of niet is, om daar maatwerk te leveren. Misschien wel maatwerk per park. En van daaruit ook mogelijkheden om tot een adequate handhaving te komen. Want als we dan vaststellen dat de regels zo luiden, dan moeten we die regels natuurlijk ook wel nakomen met elkaar. Dat betekent ook dat we op de wat langere termijn opnieuw zullen moeten kijken naar de capaciteit die nodig is om die handhaving te laten plaatsvinden. En enkele van u hebben daar ook vragen over gesteld. En ik zou eigenlijk willen vragen om eens even wat even buiten het kader zoals we dat nu kennen, rond handhaving te kijken. En niet alleen te kijken naar handhaving binnen de regels zoals we die nu kennen, maar ook vanuit het perspectief zoals ik u dat juist schets met het college. In het kader van het plan van aanpak zoals wij dat zullen gaan maken, waar ik u juist ook over sprak, die discussie te gaan voeren. Want dan kunnen we, en dat hoop, die ruimte hopen wij te vinden bij de provincie, maatwerk gaan leveren voor de parken in onze gemeente. Dat is de inzet van ons college. En dan kunnen we van daaruit ook tot een adequate handhavingsaanpak en ook tot een goede risicoanalyse komen. Het is terecht dat u daar ook om gevraagd heeft. In essentie gaat het om een risicoanalyse die je dan maakt met elkaar. Er is ook gevraagd naar informatie over de inzet zoals die op dit moment plaats heeft. Vanuit het huidige kader is dat ook een hele terechte vraag. En periodiek wordt door het college ook de provincie daarover geïnformeerd. En we zullen u ook door middel van een raadsbrief informeren over het uitvoeringsprogramma zoals we dat op dit moment kennen. Over ten aanzien van de vergunningverlening, toezicht en handhaving. Dus dan heeft u vanuit het huidige perspectief heeft u zicht op wat er op dit moment gebeurt. Dat geeft inzicht in het uitvoeringsprogramma. Dat geeft daarmee denk ik u ook een kader voor de huidige situatie. Ik kijk nog even. Ik realiseer me dat ik niet al uw vragen heel specifiek heb beantwoord. Waarom? Omdat een aantal vragen die u gesteld heeft in de optiek van het college ook een plek zullen moeten krijgen in het plan van aanpak. En er is ook een vraag gesteld, kunt u dan nog voor de verkiezingen met ons daarover debatteren? Daarvan zegt het college eigenlijk bij voorbaat, als wij tot een goed en gedegen plan van aanpak willen komen, en dat willen we, dan gaat ons dat niet lukken, zeg ik in uw richting meneer De Jonge, via de voorzitter vanzelfsprekend. Een ander thema, dat is het thema van kwaliteit, effectiviteit en efficiëntie van de handhavingsaanpak zoals we die kiezen. En de Rekenkamer geeft daar ook een aantal beelden over. Over ICT-ondersteuning die wel of niet aanwezig is. Is de inzet van de ambtenaar nu wel op het meest gunstige moment? Kun je daar andere vormen voor vinden? Ik zou bijna zeggen een beetje buiten de kaders treden. Waardoor handhaving toch veel efficiënter kan worden. In de optiek van het college zullen we ook dat soort vragen in het plan van aanpak een plek moeten gaan geven. En daarmee, voorzitter, kom ik ook bij een ander thema. En dat thema dat werd ook genoemd door mevrouw Bakelaar. Daar waar het gaat over nieuwe ontwikkelingen. En het college ziet nieuwe ontwikkelingen ook op een terrein ontstaan waar u dat misschien niet zo direct zou verwachten. Wij praten nu heel sterk binnen een bestaand handhavingsframe. Maar zijn ontwikkelingen bijvoorbeeld in het zuiden van het land. En waar door provincie en gemeente stevig wordt opgetreden tegen ondermijningsactiviteiten. Wij moeten erop voorbereid zijn dat als daar geen plekje meer is voor mensen die wij liever niet activiteiten zien ondernemen, als dat niet meer kan in het zuiden,
ja, dan is niet uit te sluiten dat andere plekken worden gezocht. En het college vindt het van belang om ook preventief daarop te zijn voorbereid. We wachten niet tot het misgaat, maar we willen juist nu al kijken in de maatregelen die we treffen, in de handhavingssystematiek die we kiezen, in het beleid zoals we dat formuleren. Dus daarmee ook kijkend naar het plan van aanpak, of we daar al op kunnen gaan voorsorteren. Dus ook vanuit die optiek kijken we naar het plan van aanpak. Niet alleen vanuit de risicoanalyse nu, maar ook wat zou er kunnen gebeuren in de nabije toekomst. Overigens is dat iets wat niet alleen speelt voor Ommen. Dat kunnen we niet als Ommen alleen aanpakken. Dat zullen we ook in regionaal verband doen. En daar heb ik met een aantal van mijn collega's inmiddels ook al over gesproken. Want de problematiek wordt daar ook duidelijk gevoeld. Dus ik had behoefte om dat punt van nieuwe ontwikkelingen, misschien een klein beetje sereen, maar in uw richting toch ook te benoemen. Omdat het in onze optiek, de optiek van het college, verder gaat dan het bestaande. Meneer de voorzitter, ik gaf juist al aan, ik heb niet al uw vragen heel direct beantwoord, omdat ik veel van de vragen zullen als college meenemen in plan van aanpak. Plan van aanpak gaan we mee in het werk. Dat is niet voor de verkiezingen klaar, maar u krijgt van ons wel een raadsbrief waarin vergunning, verlening, toezicht en handhaving op het huidige moment waar we u over informeren. Over het plan van aanpak gaan we graag de zijner tijd met u in gesprek. Dank u wel. En ik dank u. Ik ga het rijtje af. Ik begin bij mevrouw Bakelaar. Geen behoefte. Geen behoefte. Morst niet. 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 Dank u wel voor de beantwoording. Dank u wel, voorzitter. Dames en heren, dan stel ik vast, want u heeft niet om stemming verzocht, dat agenda punt 9, het onderzoeksrapport van de Rekenkamercommissie Handhaving in de gemeente Ommen, dat het daarmee is besloten en het plan van aanpak zal worden ontwikkeld. Ik kom dan vervolgens, dames en heren, bij agenda punt 9a. Dat is de motie Verbeterplan Centrum van de LPO. En ik zou de heer Bommers willen uitnodigen om naar het spreekgestoelte te komen en de motie toe te lichten. Dank u wel, voorzitter. De griffier ook zover is. De griffier is altijd gereed. Dank u wel. Altijd beschikbaar. Ja. Voorzitter, ik heb bij de vraaghalf uur al een aanloopje gemaakt naar de motie die ik zo meteen ga indienen. Dat was de situatie aan de Brugstraat. We zien een aantal ontwikkelingen in Ommen. We zien dat de bouw aan de 11 Aprilplein voorspoedig verloopt. We zien dat de bouw van de HEMA op de nieuwe locatie voorspoedig verloopt. En naar verwachting zal van de zomer dat gereed komen. Maar goed, een nieuwe situatie. En een nieuwe situatie heeft ook weer gevolgen. En een van die gevolgen, of twee gevolgen, zijn toch ook wel heel belangrijk. Dat is het parkeerbeleid, of het parkeren, de parkeerfaciliteiten. En de tweede is de doorstroming en het, laten we zeggen, het binnenhouden van potentiële klanten in ons prachtige centrum. Een nieuwe situatie, kansen. Er zijn ook wel wat, bedreigingen. En bedreigingen zitten dan in die punten die ik net zojuist noemde. De HVO, Handelsvereniging Ommen, die heeft in gezamenlijkheid de situatie onder ogen genomen. Hebben daar ook zelfs statistieken over opgebouwd van parkeren, transportbewegingen, laden lossen. Die hebben daar toch best grondig naar gekeken en die zijn toch wel tot een paar conclusies gekomen. En die conclusies, die is gedeeld, niet alleen met de lokale partij Ommen, maar eigenlijk volgens mij met alle politieke partijen hier in Ommen. En in het belang van Ommen zou ik toch ook alle partijen willen verzoeken om hier heel goed en heel positief naar te kijken. Want het idee is dat het parkeren zoals het nu geschetst is bij de HEMA aan de Varsenstraat toch problemen oplevert. En daar willen wij graag verbeteringen in brengen, voorzitter. En dat doen we dan gezamenlijk met de HVO en hopelijk met de politiek. En vandaar deze motie vreemd. Dank u wel, meneer Bommers. Dan geef ik.
zou... Geef ik u de gelegenheid om de motie in te dienen. En dat mag nu, daar hoeft u geen 2 weken mee te wachten. Ja, u houdt de spanning er goed in, voorzitter. Dank u wel. Mooi. Nou, even het formele gedeelte dan. Dus de raad van de gemeente Ommen overweegt dat er plannen zijn voor parkeren voor de bouw van 3 stadswoningen op de Vassenestraat. Die is vrij ruim. En in de nabijheid van de HEMA en aanbouw. Is van mening dat de genoemde plannen slecht zijn voor de centrumondernemers, de weggebruikers en op langere termijn voor de gemeente Ommen zelf ook. De bouwplannen van de gemeente Ommen rondom de Vassenestraat aangepast moeten worden. En wel zodanig dat er ruimere mogelijkheden zijn voor kort parkeren gecreëerd kunnen worden, er een vlotte doorstroming is en er veilig geladen en gelost kan worden. En hoe denken we dat te doen? Daarvoor dragen wij dan het college op om in goed overleg met de HVO-werkgroep Bereikbaarheid en Parkeergelegenheid Centrum Ommen de volgende deeloplossingen te realiseren. En dat is een hele riedel. Ik begin bij A, parkeerplaatsen voor de verswinkels. U kent wel slagen, et cetera, groenteboer. Parkeerplaatsen voor de verswinkels een stop-and-go systeem toe te passen. Dus maximaal parkeren 1 uur. Idem dito voor de supermarkt. Ook stop-and-go, maximaal parkeren 1 uur. C, parkeerplaatsen voor de verswinkels schuin aanleggen, zodat er makkelijker, sneller, veiliger in- en uitgereden kan worden. D, huidige ontheffing, de blauwe zone, niet zomaar verlengen. Uitgangspunten opnieuw bekijken en bepalen wie en welke locatie aanwijzen en voor welke tijdstippen. Bijvoorbeeld alleen tussen 6 uur 's avonds en 8 uur 's ochtends. Overdag blauwe zone, dus ook voor de winkelbezoekers beschikbaar. E, voorlichting en handhaving intensiveren. Wij denken dat daar nog heel veel winst... Ja. Ik stel voor dat u de motie voorleest. Ja. En niet parafraseert. Akkoord. Ja? Ja, duidelijk. Dan vervolg ik met punt E, voorlichting en handhaving intensiveren. F, Vassenestraat inrichten als eenrichtingsverkeersstraat. G, aan het einde van het parkeerterrein Vassenestraat ook de mogelijkheid maken om linksaf richting de wethouder Paarhuisstraat te gaan. Dit zorgt voor een betere doorstroming en bevordert dat bezoekers in het centrum blijven. En H, stadswoningen niet bouwen op de plek zoals gepland, maar onderzoeken of er nieuwe stadswoningen kunnen komen op de nabijgelegen vrij te komen schoollocaties. Hiermee worden alternatieve grondopbrengsten gecreëerd, toekomstige bewoners krijgen een betere woonlocatie en sluit goed aan bij de plannen om te komen tot een kindplein en Ommen. En gaat over tot de orde van de dag. Fractie Lokale Partij Ommen is getekend bijna door Leo Bongers. En als u hem getekend heeft, dan kan hij worden ingediend. En pas dan ga ik de raad de gelegenheid geven om te reageren. Dank u wel. Dank u wel, voorzitter. En dan wordt nu de motie uitgedeeld aan de overige raadsleden. Ja? Ja, dat was het even. Dank u vriendelijk, meneer Bongers. Mevrouw Baaklaar. Ja, voorzitter, dit was natuurlijk heel veel informatie. Dus ik zou willen voorstellen om kort even te schorsen. Om ook even intern beraad te kunnen hebben. Hoeveel tijd heeft u nodig, mevrouw Baaklaar? Kwartier. Een kwartier. Dan gaan wij om 9:30 weer verder. Dames en heren, als u de plaatsen weer zou willen innemen, dan geef ik het woord aan mevrouw Baaklaar, want zij heeft om schorsing verzocht. En mevrouw Baaklaar vraagt aan mij of ik meneer Dunnewind het woord wil geven. Ja, heel graag. Ja? Dank u wel, voorzitter. Meneer Dunnewind. Zo gaat dat, voorzitter. Delegeren kan soms heel snel gaan. Ja. Ja, ik hoop dat u erop voorbereid was, want dat is natuurlijk wel belangrijk dan. Had u anders verwacht, voorzitter? Ik heb geen verwachtingen. Ik geef u graag het woord. Oké. Nou, dat stemt alweer tot genoegen.
Dat is een andere uitleg van mijn woorden dan ik bedoelde. Maar we gaan nu snel naar meneer Dunnewind. Oké, dankjewel voorzitter. We hebben even overleg gehad en ik spreek even namens de coalitiepartijen. We zijn blij als coalitie dat deze motie op tafel ligt. Volgens mij zijn de ondernemers bij alle politieke partijen langs geweest en hebben daar een zegje gedaan. Die hebben een zegje gedaan waar hun pijn zit ten aanzien van het voorstel. Er zijn aanzienlijk minder parkeerplaatsen beschikbaar achter de Jumbo of bij de Jumbo achter de nieuwe HEMA. Alleen in de verkeersvisie hebben we een aantal dingen afgesproken met elkaar. Die hebben we in juni of eind april, rond die tijd hebben we die vastgesteld met elkaar. Parkeren was daar een item. We hebben daarin de huidige ontheffingen met betrekking tot de blauwe zone, de parkeerbeleid, met betrekking daartoe hebben we daarin meegenomen. Dus dat hebben we daar afgebald met elkaar. Het lijkt ons niet verstandig om dat dan één op één, zeg maar, dan nu weer eruit te halen. Wat we wel belangrijk vinden, is een stukje veiligheid. Als we kijken naar de Jumbo, nou, af en toe fiets ik nou wel eens door het centrum. Dan staat er een grote vrachtwagen die moet achteruit rijden om daar te kunnen laden en lossen. Dat brengt ook het nodige met zich mee. En misschien is dat een mogelijkheid om te bezien of daar een mogelijkheid is om de parkeerplaats daar tegenover de Jumbo, om die alsnog als zodanig in te richten. Dus de woon-werkunit die daar voorzien is, om te kijken of daar iets mee gedaan zou kunnen worden. En waar we als coalitie ook wel even nieuwsgierig naar zijn van het college, willen we dan graag horen. Wat zijn de eventuele financiële consequenties van de optie dat de stadswoningen dat die niet door zouden gaan? En als dat eventueel toereikend zou zijn, om dat eventueel al mee te nemen in de bestemmingsplan, maar dan komen we daar op een later moment over te spreken. Want er is onlangs nog een raadsbrief aan de raad gestuurd in november. Er staat dat er voor 1 maart een bestemmingsplan door de ontwikkelaar aangeleverd moet worden. Dus wat dat betreft zouden we als coalitiepartij graag weten wat de financiële consequenties zijn als we dat zouden doen. Dus we zouden prijs stellen dat het inmiddels een raadsbrief zou zijn. Als we kijken naar de motie verder, de dekking als zodanig. Wij vinden dat niet terug in de motie. En wij zullen dus met de opmerking die we hebben gemaakt, zoals als coalitie, de motie zoals die voor ligt, zullen we die niet steunen. En we komen daar op een later moment, als de behandeling plaatsvindt in deze raadscommissie, de bestemmingsplan, wijziging eventueel, dan komen we er nader over te spreken. Tot zover, voorzitter. Dank u wel, meneer Dunnewind. U heeft namens de coalitie gesproken. Wie van de andere fracties mag ik dan het woord geven? Meneer De Jonge van de VOV. En meneer Van der Moren van de ChristenUnie. Ja, u beiden. Meneer De Jonge, u heeft het woord. Ja, voorzitter. Allereerst moet ik me wel van te gat dat ik zeer verrast ben dat we hier weer als coalitie en als oppositie praten en niet als gemeenteraadsleden. En ik wou graag hier spreken als gemeenteraadslid namens de fractie van de VOV. Voorzitter, vanmiddag was ik ook, en laat ik het woord maar gewoon gebruiken, een beetje overdonderd toen ik via de mail deze motie kreeg. En als je dan nog eens even over nadenkt en eens wat ruggespraak houdt met wat mensen, dan kom je erachter dat het op zich nog niet eens zo vreemd is wat de heer Bongers doet. Want de afgelopen jaren hebben wij bij diverse onderwerpen, verkeersvisie, centrumplan, etc., gesproken over de problematiek die je in het centrum leeft. Parkeerproblematiek, maar ook het verkeersproblematiek. Daar zijn door diverse fracties zijn zaken ingebracht die in deze motie weer terug te vinden zijn. En de fracties die dat ingebracht hebben, die hebben bij die inbreng goed geluisterd wat de ondernemers van Ommen wensten. Voorzitter, ook mijn fractie. Wij hebben ook met de belanghebbenden van de HVO en ondernemers gesproken over de problematiek en daarbij aangegeven dat voor ons het, en dat heb ik ook bij diverse beraadslagingen al gezegd, van dat het voor ons eigenlijk onbespreekbaar is dat er zo weinig parkeerplaatsen meer in het centrum van Ommen overblijven voor de korte boodschappen. Ik heb ooit ook al eens een keer aangegeven van laten we proberen, en dat was volgens mij op advies van de ondernemer van de Jumbo,
is proberen om de parkeerlengte van 2 uur terug te brengen naar 1 uur. Ook die vinden we terug in deze motie. Voorzitter, het probleem voor ons zat hem erin van, en volgens mij zei de heer Dunnewind ook al zoiets van, wat zijn de risico's, wat zijn de afspraken die er gemaakt zijn over de woningen, er waren er vroeger 2 en er moeten er nu zo opeens 3 worden, dat moet inderdaad nog als bestemmingsplanwijziging aan ons voorgelegd worden, en wat gebeurt er op de hoek van de Wethouder Parastraat en de Vassenstraat, want dat zijn wel wezenlijke parkeerplaatsen die je in het centrum nodig hebt voor de korte boodschappen, om het zo maar te noemen, want wij hebben zijn van mening als VOV-fractie dat de grote boodschappen, hè, die doe je iets buiten om. René Tenking doet ze thuis. U weet dat we gaan handhaven. En meneer de Jonge. Ik was niet van plan om datgene te doen waar u naar refereert. Maar ik wou gewoon de kleine en de grote boodschappen in het centrum van Ommel blijven doen. En daar ook gewoon mijn auto kunnen parkeren. Zodat ik bij de winkeltjes waar ik snel een boodschap wil halen de boel kan inladen. Ik zal het morgen, als ik bij de visboer mijn wekelijks visje zal eten, zal ik het gewoon op de fiets doen, om maar duurzaam te houden. Maar, voorzitter, ik zou graag, wij staan achter de inhoud van deze motie, maar ik wil van u horen wat de risico's zijn van het niet door laten gaan van de bouw van de woningen, dan wel van de bouw van op de hoek van de Wethouder Parastraat en de Vassenstraat. Ik heb het net ook al in de schorsing tegen een aantal mensen gezet. Ik blijf wel in mijn achterhoofd nog steeds zitten met het verhaal dat we een paar miljoen terug hebben gegeven aan de projectontwikkelaar, omdat die in tijd van recessie, was toen de motivatie, niet verder kon ontwikkelen. En volgens mij was 2, zoveel miljoen. En er kwam nog iets bij, ruim 3 miljoen. Terug hebben gegeven om hem de kans te geven om snel te kunnen ontwikkelen. Voorzitter, ik wil dan meegeven aan u als college dat we nu in een betere economische tijd zitten. In de economische tijd zie je ook dat de ontwikkelaar zijn pandjes goed verkoopt dan wel verhuurt. En daar ben ik met meneer Bongers eens. Dat gaat ten koste van de mooie Brugstraat. Want daar gaan we dadelijk leegstand zien. En ik zou nu willen vragen van wat zijn de risico's? En ten tweede, is het bespreekbaar met de projectontwikkelaar om eens te kijken, om daarvan af te zien. En zou die dan bereid zijn in deze tijden, met in het achterhoofd dat wij daar ruim 3 miljoen geschonken hebben uit de zakken van onze inwoners, of die daar dan een soort compensatie voor doen en dat we daar aan de hand van die parkeerplekken kunnen compenseren. Voorzitter, want ik moet daar wel eigenlijk nog een vraag aan u over stellen. Want het ruist ook een beetje in Ommen. En ik heb met u een tijdje geleden gehad over ruizen. Van hoe ga je daarmee om? Dat er vanuit raadsleden of vanuit commissieleden aan is gegeven. Of vanuit ambtenaren misschien wel. Is aangegeven dat er mogelijkheden bestaat dat de projectontwikkelaar afziet van de bouw van de 3 woningen. En dan wil ik nog aan u vragen van of dat zo is. Of u als college daar kennis van heeft. Als eigenlijk eerste vraag om de andere vragen die ik net gesteld heb, van wat zijn de mogelijkheden en wat zijn de kosten. Als u mij daar een helder antwoord op geeft en de risico's klein zijn van Ommen, dan zie ik dat zeg maar, van de punten A tot en met G zijn uitvoeringstaken. Die horen bij u als college thuis. Als het college goed geluisterd heeft in het verleden wat er in commissievergaderingen en raadsvergaderingen in de discussie is aangegeven, ja, dat zou ik me haast niet kunnen voorstellen dat het college hier niet mee aan de slag kan gaan. Blijft alleen over punt H van wat zijn daar de risico's van. Dank u wel, meneer Van der Moor. Meneer de voorzitter, toen wij deze motie voor het eerst onder ogen kregen, toen en na uiteraard de motie gelezen te hebben, was onze primaire reactie, hier staan wij sympathiek tegenover. Meegelet ook op de ontmoeting die wij ook hebben gehad met ondernemers aan het Varsnerplein zelf. Het verbaast ons een beetje dat de coalitie zonder meer hier als coalitie optreedt. Wat dat betreft ben ik het met de heer De Jonge eens. Al meteen de deur hard dichtgooit. Dat vinden we ook wat jammer zelfs. Waarom? Omdat hier nou typisch sprake is, zoals wij het goed hebben begrepen, van een overleg dat ook binnen de HVO plaatsvindt.
En ik zal niet al te sterke bewoordingen gebruiken, maar het bruskeren van HVO vind ik hier bijna aan de orde. Let op wat de belangen van HVO ook zijn. Bovendien lijkt het ons dat het terugkomen op eerder genomen beslissingen, die bij nader inzien, zo kan onze mening wel degelijk worden als raad, misschien op dat moment wel de meest voor de hand liggende waren, maar nu gelet op een aantal nieuwe feiten en omstandigheden, of een herbezinning, mag je dat ook noemen van mij, dat die wellicht kunnen leiden tot een ander standpunt. Onze hoofdvraag is daarbij van welke onomkeerbare stappen zijn er intussen al genomen en ook alweer zijn we het eens met de heer De Jonge op dit punt. Welke risico's lopen we daarbij als we daar alsnog van afzien? Wat gaat dat ons kosten? Dus ik heb het enerzijds over de financiële belangen die ermee gemoeid zijn. Anderzijds over een houding die wij als raad ook kunnen aannemen om terug te komen op eerder genomen stappen. Dank u. Dank u wel, meneer Van der Moor. Ik kijk naar de wethouder. En wethouder Katerberg geeft zich met zijn kaartje richting het spreekgestoelte. Ja, dank u voorzitter. Om gelijk maar met de deur in huis te vallen. Het is het college niet bekend dat de projectontwikkelaar afziet van de bouw van 3 woningen. Goed, en dan hebben we gelijk het belangrijkste punt in feite ook bij de kop. En want het eerste gedeelte van de motie dat is in principe verkeer en parkeren. En daar zijn een aantal besluiten in voorbereiding die afgestemd zijn met de klankbordgroep. En het lijkt me goed dat ik dat even eerst langsloop. Parkeerplaatsen voor de verse winkels stoppen gewoon maximaal 1 uur parkeren. Er zijn ook geluiden van een half uur parkeren. Daar gaan we nog over in gesprek. Parkeerplaatsen achter de Jumbo, stop en go, maximaal 2 uur parkeren. Er is maar ik had zelf, ik kom zometeen terug op 2 uur. Want we hebben daar afgesproken, en dat is een toezegging van in de raadsbrief van 19 juli 2017... dat voorlopig die parkeermogelijkheid daar bleef bestaan. En het college is niet van plan om daar wijziging in te brengen, maar dat is nu op dit moment 2 uur. Daar kom ik straks op terug. Parkeerplaatsen voor de verswinkels schuin aanleggen, zodat er makkelijk en sneller en veiliger in- en uitgereden kan worden. En dat heeft weer te maken met inrichtingsverkeer. Dat inrichtingsverkeer, dat gaan we vanaf de wethouder Paarhuisstraat naar de Gasthuisstraat, dat gaan we faciliteren. Als de klankbordgroep wenst dat de parkeerplaatsen schuin aangelegd worden, dan gaan we dat ook doen. Alleen schuin aanleggen gaat ten koste van de aantallen. Dat scheelt 1 à 2 parkeerplaatsen. Huidige ontheffingen, blauwe zone, niet zomaar verlengen. Uitgangspunten opnieuw bepalen, zoals voor wie en locatie aanwijzen en of tijdstippen. Dat is door de heer Dunnewind in feite al aangegeven. In de verkeersvisie is aangegeven dat het parkeren in het centrum in 2018 wordt geëvalueerd, inclusief de ontheffingen. En ontheffingen die gelden niet in de blauwe zone van 18 uur tot 8 uur 's morgens, want dan geldt de blauwe zone niet. Dus dan mag iedereen langdurig parkeren in het centrum in die periode. Voorlichting en handhaving intensiveren. Er is komende dinsdag een brief voor, een raadsbrief voor in het college. En dat gaat over handhaving. Dus daar wordt u op bediend. Aan het einde van het parkeerterrein Varsdenstraat ook de mogelijkheid maken om linksaf richting de wethouder Paarhuisstraat te gaan. Dat zorgt voor een betere doorstroming en bevordert dat bezoekers in het centrum blijven. Dan bedoelt u het stuk achter de nieuwe HEMA. Ja, oké. Okay. Meneer Bokkers, heeft u behoefte om even concreet te maken? Dan denk ik dat u even moet toelichten hoe u het precies bedoelt.
Zou u dit deel van uw motie even kunnen toelichten? Zodat de wethouder zijn reactie kan afmaken. Ja, het wordt toch wel heel selectief in één keer. Dat is wel jammer, want ik had ook een aantal punten waar ik dan ook wel op zou willen reageren. Maar ik wil graag de wethouder helpen. U krijgt nog het woord, maar het gaat er even om dat de wethouder concreet heeft. Nee, het gaat om de achterkant van HEMA. Dan helemaal aan het einde. Ik noem even namen. Voscontronics, hierbij gesponsord. Die aan het einde, je kunt daar rechtsaf. En je zou ook nog naar linksaf kunnen, de Paarhuisstraat. Daarbij dat betonnen paaltje. Alle klokkenbaker. Oké. Nou, dan moet ik dat nog even terughalen. Dank u wel. Dank u wel, meneer Bongers. De wethouder heeft het woord. Dat moet nog even uitgezocht worden of dat ook in het verkeersbesluit zit. En dan punt H. De kosten. Nou staat er in de raadsbrief van 19 juli 2017, daar staan de kosten vermeld. En er staan exacte bedragen, maar ook bedragen die nog niet te duiden zijn. Onder andere een eventuele claim van de projectontwikkelaar. Andere plankosten, aanleg parkeerplaatsen. Dus ik kan het bedrag en het risico dus niet precies duiden, want dan zullen we nader onderzoek moeten doen. En wat dat betreft wordt er dekking gezocht in de vrijkomende scholen. Dat duurt nog een poos en dan denk ik van het dichtstbijzijnde is de Guido de Bret en we moeten nog maar afwachten wat er met de bestemming van die scholen gebeurt. Van gaan we slopen of gaan we bouwen? En wat dat betreft, op basis van het laatste en de andere zaken die ik aangegeven heb, is de motie deels overbodig en deels nemen we hem niet over van, want wij kunnen de schade niet overzien. Dus wij ontraden voor wat betreft het laatste gedeelte de motie. Dank u wel, wethouder. Wethouder ontraadt de motie. Ik geef het woord aan de heer Bongers. Nee, u mag op uw plaats blijven zitten. Ja. Kijk, dank u wel, voorzitter. Het volgende. Ik constateer dat eigenlijk ook de coalitie en de andere partijen eigenlijk wel zich kunnen vinden in de A tot en met G. Dat zijn de uitvoeringspunten. Daarnaast het H-punt, daar hebben wij ook duidelijk gezegd onderzoeken. En onderzoeken betekent inderdaad dat je actief aan de gang moet als college. Dat je moet gaan kijken wat zijn de mogelijkheden, wat kun je onderhandelen. Dat is ook gebeurd en daar heeft de heer De Jonge terecht naar gerefereerd. Dat is ook eerder gebeurd met de projectontwikkelaar. Toen is er inderdaad 2,1 miljoen geschoven naar de projectontwikkelaar. Om hem of de projectontwikkelaar ten dienste te zijn. Er zijn 27 parkeerplaatsen opgeofferd die oorspronkelijk in het plan zaten, die onder de huidige of de toekomstige locatie van de HEMA zitten, zouden komen. Die zouden de gemeente kopen en ten dienste van de gemeenschap zetten. Dus er valt wel degelijk te onderhandelen, er valt wel degelijk te onderzoeken, maar waarom willens is een weg. Dus ook haar is heel makkelijk uitvoerbaar. En dat geldt zeker voor de coalitiepartijen. En we kunnen er van alles bij halen. We kunnen ook vanavond dingen aftikken. En voorzitter, mijn voorstel is op dit moment dat we even schorsen. Dat ik aan de collega's vraag of ze met mij mee willen gaan. En kijken op welke punten wij overeenstemming hebben. En dan gaan we daar de motie op aanpassen. En brengen we die alsnog in stemming. Dat zou mijn voorstel zijn, voorzitter. Als u verzoekt om schorsing, dan wordt er geschorst. En ik geef u 15 minuten om dat overleg te voeren. En ik verwacht u allen na 15 minuten terug, ongeacht de uitkomst van het overleg. Dank u wel. Ja. Oh. Dames en heren, ik weet dat u allemaal in afwachting bent. En dat ben ik vanzelfsprekend ook. Ik heb begrepen dat er hard gewerkt wordt. Hard gewerkt wordt. En dat er nog 5 minuten tijd nodig is om met een resultaat binnen te komen. Ik weet niet wat er precies gebeurt, dat vanzelfsprekend, maar het duurt nog even 5 minuutjes. En dan zetten wij het debat voort. En ik heb nog steeds een goede hoop dat wij voor 11 uur klaar zijn.
Ja, dat is weer net te kort tijd om die frituur warm te maken. Dames en heren, ik zie dat alle raadsleden weer terug zijn. Alleen mis ik de griffier nog. En ik heb sterk de indruk dat u de griffier aan het werk gezet heeft. Dat betekent dat hij voor mij nu niet beschikbaar is. Maar ik denk dat hij met een bijgestelde motie komt. Ja, wat gaan we doen tussentijd? We gaan niet schorsen. Kunnen het kroketten vet aanzetten? Ja, misschien kan even verslag worden gedaan voor de aanwezigen wat er gebeurd is en welke richting het op gaat. Krijgen we dadelijk de motie. Wie mag ik het woord geven? Meneer Bongers. Dank u wel, voorzitter. Ik kan in ieder geval de heugelijke mededeling dat we unaniem met elkaar in goed overleg met wat aanpassingen van de motie. In het belang van Ommen toch tot een eensgezindheid zijn gekomen. En de strekking is dat wij de motie hebben omgebouwd naar een wat ruimere definiëring. We geven ruimte voor de klankbordgroep omwonenden, de HVO-werkgroep en het college om een aantal zaken uit te zoeken. En waarbij de oorspronkelijke motie dient als als uitgangspunt. Dus die geven we mee. En we geven de ruimte om dat tot een concreet voorstel te komen die wij willen behandelen bij de behandeling van het bestemmingsplan van de Varsenestraat. Dus dit zal als input gaan dienen voor de vaststelling van het bestemmingsplan al daar. In dat gebied. Oké, dat is een soort. Mevrouw Schunselaar heeft nog een aanvulling, geloof ik. Mevrouw Schunselaar. Nee, ik zie de wethouder Financiën denken van ja, waar is dat nu? Heeft het die benaming, dat bestemmingsplan? Maar het is bestemmingsplan in dat gebied. Helder? Ik hoop het wel. Mevrouw Bakelaar? Nou, misschien heel kort in aanvulling, want dat wilde volgens mij meneer Bongers als laatste zeggen. Het is meer een uitgangspuntennotitie. Die dus gebruikt kan worden ook in de gesprekken met de HVO en de klankbord. Om zo te komen tot ingrediënten die we dan in het bestemmingsplan eventueel kunnen wijzigen of mee kunnen nemen. Ik vind het nu toch wel spannend het moment dat de griffier komt. En met name het doorverwijzen vanuit die motie naar de uitgangspunten die in de motie die nu wordt ingetrokken, denk ik. Ja, die wordt ingetrokken. Er komt een nieuwe versie, dus deze wordt ingetrokken. Ja, en er komt een nieuwe motie aan. En de ingetrokken motie is dan waar u naar verwijst als aandachtspunten. Nee, excuus voorzitter, dan ben ik misschien niet duidelijk dan geweest. Dan heb ik het niet goed begrepen. Nou ja, of ik ben niet duidelijk geweest. Nee, in de nieuwe motie, daar staan zeg maar op hoofdlijnen de belangrijkste uitgangspunten. Plus een aantal vragen richting het college om te onderzoeken wat de kosten en risico's zijn. Zodat we alles in beeld hebben en wellicht ook wijzigingen kunnen aanbrengen in het bestemmingsplan als raad. Helder, dan begrijp ik het helemaal. Dan wordt de motie die is ingediend door de LPO wordt ingetrokken. En dan komt een nieuwe motie die breder wordt gedragen dan de motie van de LPO. Ja, duidelijk. Ja, de griffier schrijft ze allemaal met de pen over. Dat kan ook. Oké, meneer de griffier, zou u de bijgestelde motie willen uitdelen aan de raadsleden? Zou ik dan meneer Bongers mogen vragen om de motie voor te lezen? Want er wordt een nieuwe motie ingediend. En dan gaan we daarna vragen aan het college om te reageren. Voorzitter, ik lees de motie voor. De Raad van de Gemeente Ommen overweegt dat er plannen zijn voor het parkeren en de bouw van 3 stadswoningen op de Varsenestraat in de nabijheid van de HEMA in aanbouw. Is van mening dat de genoemde plannen slecht zijn voor de centrumondernemers, weggebruikers en op langere termijn ook voor de gemeente Ommen zelf. Dat de bouwplannen van de gemeente Ommen rondom de Varsenestraat aangepast moeten worden en wel zodanig dat er ruimere mogelijkheden zijn voor kort, tussen aanhalingstekens parkeren, gecreëerd moet worden en er een vlotte doorstroming van verkeer mogelijk is en er veilig geladen en gelost kan worden. Draagt het college op om
In goed overleg met de HVO werkgroep bereikbaarheid en parkeergelegenheidscentrum Ommen en de klankbordgroep omwonenden met een integraal plan te komen waarin onderstaande punten de aandacht krijgen. Nou, A. Parkeerplaatsen van de, voor de verswinkels stop en go. B. Parkeerplaatsen achter de Jumbo stop en go. C. Parkeerplaatsen voor de verswinkels schuin aanleggen zodat daar makkelijk, sneller en veilig in en uitgereden kan worden. D. Huidige ontheffing blauwe zone niet zomaar verlengen. Uitgangspunten opnieuw bepalen zoals, we de, zoals voor wie een locatie aanwijzen en of tijdstippen. Dit overeenkomstig de vastgestelde verkeersvisie. E. Voorlichting en handhaving intensiveren. F. Zorg voor een goede doorstroming en waarbij de verkeersveiligheid is geborgd met betrekking tot het parkeerterrein en de directe omgeving van de Varsenestraat. G. Onderzoeken of de stadswoning voor en de woon-werkunit op een andere locatie of niet gebouwd kunnen worden. En de financiële gevolgen van deze verschillende scenario's in beeld brengen voor de behandeling in de raadscommissie van de eventuele wijziging van het betreffende bestemmingsplan. En gaat over tot de orde van dag. Fractie Lokale Partij Ommen, maar ik spreek, dacht ik, namens alle collega's in de raad. Dat was het, voorzitter. Dank u wel. U zei, u spreekt namens alle collega's in de raad. Zijn er collega's die nog het woord wensen over de aangepaste motie? Dat is niet het... Meneer Dunwind. Ja, even heel kort, voorzitter. Het gaat niet zozeer over de aangepaste motie. Daar zijn we het wel mee eens. Alleen nog wel even een reactie op een aantal collega's die in de eerste termijn wat hebben geroepen. Het gaat dan over de deur dichtgooien, bruskeren van de HVO. Wij herkennen ons daar zeker niet in. We nemen de mensen uiterst serieus. En dat we namens een coalitiepartij praten, dat is wat ons betreft gewoon praktisch. Dat scheelt weer een hoop tijd. En als we allemaal hetzelfde gaan vertellen, dat ziet dan ook niet op. Dus bij deze. Dank u wel, meneer Dunnewind. Als de raad gesproken heeft, dan zal het college reageren. Heeft het college behoefte aan, ik durf het bijna niet meer te zeggen, 2 minuten schorsing? Nee, geen kwartier, wethouder Katerberg. 2 minuten. Ja. En dat zullen we dat maar gewoon hier doen? Of, ja, kan wel. Ja? Ja. Zo kan het ook. Dus voor een grotere groep werkt het niet, maar 2 wel. Ja. Dames en heren, ik heb verheugend nieuws. Het college is eruit. Althans, wethouder Katerberg zal reageren op de motie zoals u nu voorlegt. Het kaartje. Nee. Het college zit een beetje met de tweede bullet onder is van mening dat. En je kunt natuurlijk gedoemde plannen slecht zijn voor de centrumondernemers. Daar kun je alles van vinden wat je ervan vindt. Maar dat de bouwplannen van de gemeente om en rondom de Varsenestraat aangepast moeten worden. Wat moet er nou gebeuren? Overleggen of aanpassen? Wat staat er in dictum dan? Aangepast kunnen worden. Kunnen moet wijzen. Ik hoor u raad zeggen dat er daar waar staat aangepast moeten worden, moet worden gelezen aangepast kunnen worden. Ja, is dat, mogen wij dat zo interpreteren? Was een typfoutje van de Griffie. Ah, meneer Bongers. Meneer Bongers, nu ga ik u terecht wijzen. U dient de motie in. U dient de motie in, dan staat u er ook voor. Ja? De Griffie werkt voor u, dus u bent er verantwoordelijk. Maakt niet uit. We kunnen nu in ieder geval goed begrijpen. Daar waar staat moeten, moet gelezen worden kunnen. Ja? Meneer de wethouder. Ja, dan zit ik nog even te kijken naar het tijdspad. Van, er wordt geweest op de verkeersvisie. En in de verkeersvisie is bestemd dat medio dit jaar geëvalueerd wordt. En dat op basis van die evaluatie ook gekeken wordt naar 1 of 2 uur parkeren. Daar zou ik nog even op terugkomen. We moeten ervoor zorgen dat er in ons kleine centrum niet verschillende parkeertijden komen. Want dat is erg lastig voor mensen die hier komen parkeren en die niet op de hoogte zijn met de situatie. Dus er moet gekeken worden straks naar 1 uur, 2 uur, met uitzondering van het verscentrum. Want daar is in principe al van gezegd 1/2 uur. Maar dat ligt ook wat apart. En
Ik kan u nu zeggen dat wij in overleg gaan en achteraf zal blijken of dat goed overleg is geweest. Meneer de wethouder, wat betekent dat voor de motie? Welk advies geeft u nu aan de raad? Of neemt u hem over? Dat het college de motie met de aanpassing overneemt. Dank u wel. Het college neemt de motie over. Ik denk dat u met inachtneming van de opmerking dat daar waar staat moeten en kunnen moet gelezen worden. Dat moet dan weer wel. Ik denk dat er dan geen behoefte is om de motie nog in stemming te brengen. Niemand heeft die behoefte. Dank u wel. Dan kan het college aan de gang. En dan hebben wij daarmee de motie overgenomen en agenda punt 9a. Nee, de motie is niet aangenomen, meneer de Griffier. De motie is overgenomen, want hij is niet in stemming gebracht. Ja. Dan kom ik bij agenda punt 9b. De statiegeldalliantie. En die is ingebracht door meneer Morsen aan het begin van de vergadering. Dat is precies wat ik vermoedde. Mevrouw Wenners gaat hem toelichten. En dat is uw eerste optreden in onze raad. Maiden speech. De maiden speech, ja. Nog niet. U was juist in beeld. Nu bent u eventjes... Ja. Mevrouw Wenners, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. Mijn maiden speech inderdaad. Ik mag beginnen. Onze motie. Meneer de voorzitter. De afgelopen jaren is niet alleen ons inwoneraantal flink toegenomen, maar ook de hoeveelheid afval in korte tijd verdubbeld. Langzaamaan worden we bewust van de wegwerpgewoonte een last wordt voor de natuur, een bedreiging voor het milieu. We zijn in Ommen al sterk bezig met het scheiden van ons huisafval en regelmatig worden er schoonmaakacties op scholen en in de wijken gehouden. Maar helaas zien we toch steeds meer zwerfafval. Helaas moeten wij als groene gemeente constateren dat er regelmatig zwerfvuil ligt in onze bermen, vaak bestaande uit drankblikjes en plastic flessen. Volgens het Centraal Bureau van Statistieken is er een relatie tussen toename van afval en de groei van economie. Laten wij de tij keren door bewust te worden van ons handelen met gebruikte verpakking. Laten we mooi Ommen niet alleen gastvrij houden, maar ook echt mooi, groen en schoon. Een stad waar je graag in wilt wonen en recreëren. Wij zijn ons ervan bewust dat we voorzichtig moeten omgaan met het steunen van initiatieven om de landelijke politiek te beïnvloeden. Maar wij vragen u toch deze te steunen. Landelijk is een statiegeldalliantie gestart waarin organisaties uit Nederland en België de handen ineen slaan voor berekenen van statiegeld op meerdere artikelen. Het gaat om diverse initiatieven van consumenten en milieuorganisaties, vakbonden, bedrijven en burgers. Door zich aan te sluiten bij die alliantie vragen zij hun regeringen om statiegeld op alle statiegeldvrije flessen en blikjes in te voeren. Dat willen wij ook vragen van de gemeente Ommen om hierbij aan te sluiten. Wij willen, mede namens CDA en de PvdA, de volgende motie indienen. Overwegend dat landen als Duitsland, Noorwegen en Denemarken al een statiegeldsysteem hebben voor kleine flessen en blikjes. Met als gevolg dat het aandeel van deze flessen en blikjes in het zwerfafval sterk is verminderd. Meer recycling van kleine flesjes en blik, de grote ambities op het gebied van de circulaire economie beter mogelijk maken en door efficiënter gebruik van grondstoffen minder CO2 wordt uitgestoten en minder afval wordt verbrand. De gemeente Ommen zich kan aansluiten bij de statiegeldalliantie en daarmee ook een belangrijk signaal geeft aan de Tweede Kamer. Verzoekt het college de gemeente Ommen aan te sluiten bij de statiegeldalliantie, het onderwerp zwerfafval en vervuiling prominent op de agenda's te plaatsen bij initiatieven en projecten zoals evenementen, voorlichtingen op scholen, plaatselijke belangen, aan te sluiten bij bestaande acties van huisvuilophaaldiensten zoals de Rova en dergelijke. En gaat over tot de orde van de dag. Dank u wel, mevrouw Wenners. Ik begrijp dat u hem indient namens Partij van de Arbeid en CDA. Die tekenen ook mee. Nee. Die tekenen andere partij, CDA en Partij van de Arbeid tekenen ook mee. En dan gaat de gevierde motie uitdelen, denk ik. Dank u wel. De motie is door drie partijen, de drie fracties, ondertekend, is ingediend. Wie van u mag ik het woord geven?
Wie van u uit de raad wenst het woord? Meneer Bongers? Meneer de Ruiter? Wie nog meer? Niemand? Meneer Bongers, geef ik u als eerste het woord. U mag wat mij betreft blijven zitten. Ja. Oké, dank u wel, voorzitter. Nou, laten we vooropstellen dat zwerfafval inderdaad een vervelend probleem is. En dat dat soms irritant is. Ik zie het ook vaak als ik in het bos hardloop, dan zie ik daar blikjes en plastic papier liggen. Dat is bijzonder jammer. Alleen ten aanzien van deze motie hebben wij wel een aantal vragen. Want het is in feite een symboolmotie. Het doet zelf niks, want het wordt behandeld in de Tweede Kamer in maart, heb ik op de agenda gezien. Dus ik vroeg me even af, wat brengt deze motie nu extra ten aanzien van de behandeling in de Tweede Kamer? Wat zijn de voordelen, wat zijn de nadelen van een statiegeld voor blikjes en dergelijke? Dat heb ik hier niet uit kunnen vernemen en daar zou ik toch graag iets meer over willen weten. En tenslotte zou ik toch graag, vind ik het wel mooi dat u ziet wel weer hoe belangrijk lokaal is, dat de initiatieven van onderaf komen en dat lokale partijen daar toch een belangrijke bijdrage leveren aan het bestel van onze bestuurlijke bestel van onze prachtige staat Nederland. Dat is dat terzijde. Dank u wel, voorzitter. Dat is een mooi onderwerp voor de algemene beschouwing, meneer Bosch. Ja. Meneer de Ruiter. Dank u wel. Ik was wellicht iets te enthousiast met mijn hand opsteken, want vragen heb ik eigenlijk niet. Ik heb al een stemverklaring, maar dat komt wel ten tijde van het stemmen. Ja, dan mag u nog even mee wachten als u wilt. Ja? Dat had ik al inderdaad. Dank. Ja, prima. Geen andere vragen uit de raad. Mevrouw Bakelaar. Nou, misschien niet zozeer een vraag, maar ter aanvulling ook op de motie. Vanuit ons als CDA vinden we het ook heel erg belangrijk dat je een dergelijke duurzame actie ook vertaalt naar je lokale initiatieven. En ook naar bestaande lokale initiatieven, scholen, ROVA, acties enzovoorts. Dus het gaat niet, zeer zeker niet om het een soort van loyaliteit richting een Tweede Kamer verhaal of een landelijk verhaal. Het gaat hier om de lokale politiek en het gaat hier ook echt om de vertaalslag naar onze gemeente. Dank u wel. Mag ik uw inbreng zien als de beantwoording van de vraag van de heer van de heer Bongers, want die heeft namelijk die vraag gesteld die u nu beantwoordt. Als dat zo is, dan geef ik graag het woord aan het college. Ik zie meneer Bongers nog twijfelen. Ik had twee vragen gesteld. En de eerste vraag, ten aanzien van wat betekent dat hier en wat kunnen we ermee? Dat is denk ik een prima beantwoording. We moeten daar actief met z'n allen aan werken, ook lokaal, of juist lokaal. Dus voorlichting, et cetera, prima. Daar staan we 100% achter. De andere vraag van, wat zijn de voor- en nadelen van zo'n statiegeldheffing? Dat heb ik tot nu toe, die vraag heb ik nog niet beantwoord. Nee, en ik denk dat het goed is om die vraag te laten beantwoorden door de indiener van deze motie. Want het is een vraag in uw debat en het is geen vraag in het college. Dus ik stel voor dat mevrouw Wernaas daar antwoord op geeft. Bedankt meneer voor de voorzitter. In principe kan ik daar niet direct een antwoord op geven omdat het een stuk is wat voorbij de Tweede Kamer ligt. En wij steunen de alliantie om een signaal af te geven. Maar het is aan de Tweede Kamer om te kijken wat de voor- en de tegen zijn erin. Dank. Dan geef ik nu wethouder Katerberg het woord. En die doet van achter. U heeft de kaart gevonden? Ja. Gooi niet het water om. Ja. Wethouder Katerberg heeft het woord. Ja, een sympathieke motie, omdat ook met name in de tweede bullet ook lokaal aandacht gevraagd wordt. En wij nemen hem over en gaan ermee aan de slag. Dank u wel. Het college heeft de motie overgenomen. Ik denk dat er dan ook geen stemming meer noodzakelijk is. Het college gaat ermee aan de slag. Dan mag ik u feliciteren, want daarmee is het ook dit agendapunt afgerond. Een mooi resultaat in uw eerste vergadering. En meneer de Ruiter wil nog een stemverklaring. Even kijken, er is niet in stemming gebracht, maar ik geef u wel de gelegenheid om even te reageren. Nou, dank u wel. Want wat ik in ieder geval wil is aangeven waarom wij hem niet ondertekend hebben.
En dat is om de volgende reden. Ik zal het kort houden. Deze motie is de afgelopen maanden in veel gemeentes ingediend en ook aangenomen. Onze fractie is echter van mening dat het doel, en dat is het terugdringen van zwerfafval door middel van het heffen van statiegeld op kleine plastic flessen en blikjes, slechts in een zeer beperkte mate behaald zal worden. Want deze voorwerpen vormen maar een klein percentage van de totale hoeveelheid zwerfafval, waardoor het probleem derhalve maar in geringe mate zal kunnen worden opgelost. Daarnaast wegen de financiële en logistieke gevolgen die een dergelijke ingrijpende maatregel met zich meebrengt dan ook niet op tegen het veronderstelde gewin. Daarom zouden wij, zou er over gestemd worden, tegen deze motie hebben gestemd. Dank u wel. Dat is een heldere verklaring, meneer de Ruiter. Dank u wel. Meneer De Jonge wil ook nog reageren. Nou ja, voorzitter, ik gebruik maar een beetje als tweede termijn, want ik hoorde... Dat denk ik dat niet meer aan de orde is in tweede termijn. Maar ik geef u wel de gelegenheid om te reageren. Ja, want de wethouder die zegt van ik ga ermee aan de slag, dan ben ik wel nieuwsgierig waar hij mee aan de slag gaat. Want ik deel wel dat dit een motie is die eigenlijk van toepassing is in de Tweede Kamer. En wij ons land ingericht hebben in drie bestuurslagen waar de gemeente er één van is. En ik vraag me dan af van, want ik ondersteun de inhoud van de motie, maar wat we hier nou definitief... in de gemeente om mee gaan doen. Want er liggen hier ook wel kansen. Hè. Er worden ook een aantal dingen aangegeven van met scholen aan de slag. Maar dat vind ik veel belangrijker dan te zeggen van we ondersteunen die motie en gaan ermee aan de slag. Dus ik zou echt van het college een plan willen horen waar we mee aan de slag gaan. Meneer Bongers. Voorzitter, ik zal me dan meteen beperken. Maar we gaan er geen tweede termijn over. Nee, tot een soort stemverklaring. Want ik heb geen antwoord gehad op de vraag wat zijn nu de voor- en nadelen. VVD heeft daar grote twijfels over. En het is nog niet echt voldoende onderbouwd. Wij geven de voordeel van de twijfel. Dus wij willen ondersteunen zeker het doel. Dus daarom gaan wij hier mee. Maar een verder onderbouwing ten aanzien van de consequenties, daar hadden we toch iets graag meer willen zien. En ook ten aanzien van wat de wethouder nu gaat doen. Want normaal wordt dan gezegd van oké, de wethouder gaat ermee aan de slag. Welke financiële consequenties heeft dat? Welke risico's zijn er? Het is wel heel erg makkelijk om nu eventjes te zeggen we gaan ermee aan de slag. Dat is wel heel erg makkelijk. Door in uw raad is een motie aan de orde gesteld waarin het college wordt uitgenodigd. Zo is het, dacht ik, ook geformuleerd, om een aantal stappen te gaan zetten. Dat zijn in ieder geval stappen van uitwerking. En daarvan heeft het college gezegd, uw raad gehoord hebbende, dat nemen wij over en wij gaan die acties ondernemen. Dat betekent niet dat het college op dit moment antwoord heeft op al uw vragen, want dat is namelijk die vragen die worden beantwoord als het wordt uitgewerkt. Dus u zult te zijner tijd een uitwerking op deze motie horen. Want het is niet zo dat het college zegt wij luisteren naar deze motie. Nee, het college heeft de motie overgenomen. Dus zal er ook actief mee aan de gang gaan. Ja? Als we dit dan met elkaar hebben vastgesteld en er geen andere onderwerpen meer aan de orde zijn, dan mag ik u nogmaals feliciteren. Want het is u echt gelukt om juist 11:02 de vergadering af te ronden. En er is mij ooit strikt opgedragen om te zorgen dat we om 11:00 deze vergaderzaal kunnen verlaten. Dus dat heeft u weer mogelijk gemaakt. Ik wens u wel thuis en een fijne avond.